crisis? Is democracy at a tipping point? Is democracy failing to deliver the goods? Is democracy in crisis? Is democracy at a tipping point? Is democracy failing to deliver the goods? Is democracy in crisis? Is democracy at a tipping point? Is democracy failing to deliver the goods? Is democracy in crisis? Is democracy at a tipping point? Is democracy failing to deliver the goods? Is democracy in crisis? Is democracy at a tipping point? Is democracy failing to deliver the goods? Is democracy in crisis? Is democracy at a tipping point? Is Let's look at voting, the cornerstone of American democracy, the unshakable principle that everyone should have an equal vote, even idiots. Is our democracy in danger? Democracy in danger? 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 No man can tame a tiger into a kitten by stroking it. Gentlemen, this is Democracy Manifest. Democracy is so overrated. He is threatening our democracy. I believe the road of true democracy He remains is the better threatening path. our democracy. Are truly a threat to democracy. He is threatening our democracy. Are truly a threat to democracy. He is threatening our democracy. I want to thank every American who participated in this election. Democracy in danger? Democracy in danger? Is our democracy in danger? Democracy in danger? Is our democracy in danger? Democracy in danger? Is our democracy in danger? Democracy in danger? So what is democracy? So what is democracy? So what is? So what is? So what is democracy? To democracy! A little girl is losing faith in democracy! That's not American democracy. That is Banana Republic democracy. Democracy is heel different. Stemmen op mensen. Stemmen op mensen. So what is democracy? A nation with the potential to be the greatest democracy in the world. Democracy Endgame. Gentlemen, this is Democracy Manifest. No man can tame a tiger into a kitten by stroking it. Gentlemen, No man can tame, no man can tame, no man can tame a tiger is into Democracy a Manifest. kitten by stroking it. A little girl is losing, a little girl is losing, a little girl is losing faith in democracy! So what is democracy? A little girl is losing faith in So democracy! what is democracy? To democracy! Is our democracy in danger? Democracy in danger? Is our democracy in danger? Democracy in danger? Is our democracy in danger? Democracy in danger? Ja, goeien alliëren, welkom bij Open Up Live. Een hele bijzondere, meest niet tussen joggen. Welkom bij deze Open Up Live in search of democracy. Ja, democratie. En ja, wat ik daar zelf het mooiste van vind, democratie, is eigenlijk vorige week hier de Jenny Douwers. Ik een t-shirt aan. Daar zie je op, die mening is belangrijker dan mijn gevoelens, maar dan niet Engels. En ja, dat is eigenlijk democratie voor mij. We hebben hier een heel mooi en bont gezelschap. En in plaats van dat ik ze voorstel, stellen ze zichzelf voor. Take it away. Applaus voor Jacco, dames en heren. Super fijn. Go! Goeiedag, dames en heren in de zaal en mensen thuis. Hallo, mijn naam is Lucas de Man. Ja, ik kom uit België. Maar ik werk ook veel in Nederland als presentator voor de televisie. Bijvoorbeeld vooral kunstprogramma's. In de theaterwereld. En 2 jaar geleden was ik in de Albert Heijn, hoe Hollands wij het hebben. En toen kreeg ik telefoon van Insitu. Dat is een organisatie die een Europees netwerk van festivals heeft. En zij vroegen mij, Lucas, zou jij willen een project maken over de toekomst van de democratie? Ik vond dat een ontzettend rare vraag om te stellen in de Albert Heijn. Toen kwam ik erachter dat zij dat natuurlijk niet wisten. En ze vroegen mij bij een project doen, we hebben daar een klein beetje geld voor en zo. En ik dacht, ik weet het niet. Weet je, democratie, ik vind dat moeilijk, abstract gegeven. Mannen in pakken die oud zijn en het dan niet doorhebben. Maar tegelijkertijd dacht ik, het is wel onze generatie die aan zet is. De 20ers, 30ers, wij moeten straks die democratie wel of niet gaan redden. Dus ik heb ze teruggebeld, ik heb gezegd, ja, ik wil het doen. Ik heb er zelfs zin in, maar ik heb 1 voorwaarde. Ik wil dit doen met 2 fantastische vrouwen. En kijk, voilà.
Ze staan hier, zie. Geef ze een applaus, natuurlijk. Ah ja. Hallo allemaal, ik ben Eva en ik ben geboren hier vlakbij, in het ziekenhuis van Leeuwarden. Opgegroeid een paar jaar op de Noordvlietstraat, maar toen werd ons huis afgebroken, dus moesten we weg. Die plek waar nu die leeuw is, daar stond ooit een huis en daar hebben wij ooit gewoond. En uiteraard kom je dan terecht in Wolvenga. Dus daar ben ik opgegroeid. Ja, onder de tjonger helaas. Maar democratisch gezien, ja, moet ik toch eerlijk bekennen dat ik eigenlijk altijd vrij passief deelnemer ben. Ik ga stemmen, ben dan vervolgens heel ontevreden. Ja, en dat is het dan wel zo'n beetje. Maar sinds ik met dit project meedoe, heb ik me er wat actiever tot verhouden. En ik moet je eerlijk bekennen, ja, dat me eigenlijk veel beter bevalt. Vanavond ben ik ook nog voor de muziek verantwoordelijk. En ik ga er zin on. Voilà. Wij ook in het Fries. Ik denk dat dat mijn cue was. Voilà, Saar, daar ben jij. Ik ben Saar, ik ben ook geboren in België, maar ik woon al meer dan de helft van mijn leven in Nederland. Dus ik ben hier voor het evenwicht tussen de nationaliteiten. Ik ben de Neder-Belg vanavond. Ik woon in Amsterdam samen met mijn Nederlandse lief, met zijn Nederlands-Surinaamse zoontje en mijn Vlaams-Turkse zoontje. Wat heb ik met democratie? Ons gezin is al een beetje een democratisch gegeven. Maar ook in mijn werk als theatermaker maak ik heel veel stukken over maatschappelijke thema's. En democratie hoort er natuurlijk ook bij. Dus ik was heel blij met de vraag van Lucas om hier aan mee te doen. En ik ben ontzettend benieuwd wat ik vandaag ga bijleren. Voilà, nu weten wie wij zijn. Ons hele leven ligt op de vloer. De vraag is, wie bent u? En je bent met een klein en toch fijn gezelschap, maar net iets te veel om 1 voor 1 allemaal af te gaan. Dus ons voorstel is het volgende. Neem heel eventjes, kijk naar iemand die je nog niet kent hier. Zeg even goeiedag, wat je wel of niet met de democratie hebt. Je krijgt 1,5 minuut en dan zijn we weer bij je terug. Lieve mensen, heel goed, heel goed. Trots op jullie, zo goed meedoen, heel goed. En benieuwd naar jullie. Ja? Ik zag mevrouw met de gele trui. Je had best een vrolijk gesprek met je achterbuurvrouw. Wat zijn jullie te weten gekomen van elkaars democratische gedrag? Niet zoveel, maar ik weet dat zij student is en ze is hier voor school. Ze is student en hier voor school. Kijk, je krijgt zelfs een microfoon wanneer je... Heel goed, Jacco. Ja, ze is student en ze is hier voor school en ze hoopt wat nieuws te horen. Ze hoopt wat nieuws te horen. En wat zei jouw buurvrouw over democratie? Wat heeft zij met democratie? Ze doet administratiewerk voor school. En dat heeft ze met democratie? Administratiewerk voor school? Dat is haar democratische... Ja, ik heb er niet zoveel verstand van, dus ik kom hier om te leren. Don't worry, dat beloof ik jou. Dat beloof ik jou. Dan ben ik ook nog wel benieuwd daar achteraan. Jullie twee, met de rode en de bloemen. Wat zijn jullie over elkaar democratische wezen te weten gekomen? Oh, dit is Dirk. En Dirk is heel erg betrokken hier in Leeuwarden. Kijk. Ook bij de gemeentelijke politiek, maar ook in allerlei organisaties, zoals Amnesty. Oh, wauw, Dirk en Amnesty. En Dirk? Nou, ik heb begrepen dat Sto meer bij de weekend betrokken is.
En dat is toch daar die democratie meer, dat is toch daar nou in vinden kist. Dus meer rondom die wenning en die leven. Dus democratie meer in het klein dan? Ja, precies. Ja. Waar ik verstond er geen woord van, maar ik vind dat leuk. Democratie in Heel het leuk. klein en democratie in het iets groter. Nee, ik ben Daar blij dat komt we het echt op neer. onze tolk mee hebben. Heel goed. Geen probleem, hè? Voilà, geen probleem, ja. Oké, heel goed. Yes! Goed, voor de mensen die een flyer zouden hebben gelezen over deze voorstelling, er staat in dat dit een live research performance is. Wat de F hoor ik u denken, wat de Fries. Hè? En het antwoord is, wij zijn de performance, wij zijn hier live met u en wij zijn op zoek. Zo simpel is het. Wij zijn op zoek naar de volgende stap of stappen van de democratie. We gaan eraan beginnen en ik wil u meteen iets laten zien. Ja, dankjewel Maarten. Dit is een onderzoek waarbij men aan mensen heeft gevraagd hoe belangrijk vindt u het om in een democratie te leven. U ziet de geboortejaren onderaan staan en u ziet ook meteen dat het allemaal dalende lijnen zijn. Dat wil zeggen, hoe jonger men is, dat geldt voor elk land, hoe jonger men is, hoe minder essentieel men het vindt om in een democratie te leven. En ook interessant is dat het dieptepunt in Zweden nog steeds hoger is dan het hoogtepunt in Nederland. In een heel ander onderzoek dat we tegenkwamen, werd aan mensen van verschillende leeftijden gevraagd: zou je één sterke leider willen die orde op zaken stelt? Nou, kijk maar even mee. In Nederland wilde 67% dat. Het Verenigd Koninkrijk haalt toch bijna de 80%. En alleen in Duitsland herinnert men zich de geschiedenis nog. Ja, maar dat is niet helemaal waar. Wij hebben vorige week deze voorstelling in het Duits gedaan. Ja. En daar bleek toen een onderzoek geweest te zijn dat in Oost-Duitsland de mensen onder de 40 tegenwoordig 2/3 vragen terug naar een leider die eventjes alles gaat regelen. Dus zo lang is die herinnering van de geschiedenis nu ook weer niet zo meer. Nee, nu, wij vonden al deze cijfers best wel indrukwekkend. Ja, misschien zelfs zorgwekkend. Maar dat weten we nog niet, Maar in elk geval bewijzen ze dat democratie niet iets vanzelfsprekend is. Nee. En ook niet per definitie iets eeuwigs. Het is als een relatie waaraan je moet blijven werken, blijven in investeren, anders is het pam, voorbij. Ja, en soms is het goed dat het pam voorbij is. Hè? Nee. Ik heb exen waarvan ik denk, ben blij dat ik daar vanaf ben. Klopt, maar niet als er nog liefde is. En dat is dus grappig. Die onderzoekers hebben ook ontdekt dat de liefde voor de waarden van democratie heel groot is. Overal, bij iedereen. Maar alleen hebben ze weinig vertrouwen in hoe het op dit moment wordt uitgevoerd. Nou, ik wil toch even testen hier in Leeuwarden, in Iepenop, hoe dat hier zit. Wie van jullie, los van hoe het momenteel wordt uitgevoerd, gelooft nog steeds in het concept democratie? Even gewoon handen tonen wie zegt van het concept. Nou, een aantal, onze studenten overleggen nog wat het woord democratie überhaupt is. Oké. Toch. Ja, nee, maar ik snap, 99%. nu weet ik dat je er heel weinig van weet. Want jij, hebben ze het over democratie? Wat is dat? Moet ik mijn hand opsteken of niet? Komen we zo achter. Nee, maar dit bewijst toch ook weer dat het probleem niet is dat er geen liefde meer is. Hè? Nee, het probleem is echt dat de relatie niet functioneert. Dus moeten we daaraan werken. We moeten op zoek naar een update, naar een volgende stap. Hè? We moeten eigenlijk in relatietherapie met z'n allen, voor de democratie. Relatietherapie voor democratie? Ja, mooi. Ja. Mooi. Ja, mooi. Maar de vraag is dan natuurlijk wel, hoe? Hè? Hoe gaan we naar die volgende stap? Wie gaat dat doen? Moeten de jonge mensen dat doen? Of gaan die oude witte mannen dat weer gaan oplossen? Is het alleen in Den Haag? Of mogen de mensen in het noorden van het land eindelijk een keer mee gaan doen? En wanneer gaan we dit allemaal opgelost krijgen? En zo Ga ik waren er nog dus meer? heel erg veel vragen. Dankjewel, Lucas. En dus besloten wij om op zoek te gaan met ons project. Ja. Dit is onze groep. Niet iedereen is hier nu aanwezig, want we werken op heel veel verschillende gebieden. Emma bijvoorbeeld, zij maakt een aantal korte documentaires over mensen die zich actief inzetten om de democratie te vernieuwen. En zoals je ziet, gratis te zien op onze website. Ik krijg al gewoon, de documentaires. De documentaires kun je ja, niet gratis Emma. zien. Dat Nee, is een heel ander iets. Ja. We hebben ook nog Jasper. Jasper is socioloog en hij doet onderzoek voor dit project. En daarom heeft hij echt talloze gesprekken gevoerd met onderzoekers en wetenschappers. En zijn resultaten daarvan kun je ook teruglezen op onze website. Ja, maar wij zijn hier nu met u. Ja. En als je het natuurlijk over de democratie wil hebben, moet je dat doen met zoveel mogelijk mensen. Eigenlijk met zoveel mogelijk verschillende mensen. Ja, daarom dat wij dus niet alleen in theater spelen of op Iepen-up festivalmomenten. En we willen niet weten hoeveel dat er daarvan zijn. Maar we doen dat ook in buurthuizen en aan universiteiten en door heel Europa. Absoluut. Toch? De komende 3 jaar toeren wij door Europa. En overal gaan we telkens opnieuw in gesprek met het publiek. We nemen elke keer mee wat er gezegd wordt, we houden het bij en verwerken het. En over 3 jaar geven we onze bevindingen terug aan politici, beleidsmakers en iedereen die zich bezighoudt met de toekomst van de democratie. Dus ook
aan jullie. Dus schrijf op in uw agenda. Hè. Over 3 jaar, exact dezelfde datum, zijn we hier terug. Dan bestaat IPNUP nog steeds. Is het 10 keer zo groot. Worden op de nationale televisie uitgezonden. En dan gaan wij zeggen, wat hebben wij meegemaakt op onze tocht. Goed, zijn daar vragen over? Existentiële? Nee. Dan gaan we beginnen. Hè. We beginnen bij het begin. Want kijk, als je wil weten waar je naartoe gaat, moet je ook weten waar je vandaan komt. Ja. Dus we gaan beginnen bij de geschiedenis van de democratie. Oké, ik ben benieuwd naar het niveau. Don't worry, de rest weet het misschien wel. Ik wil heel graag weten van jullie, wie weet er waar de westerse democratie is begonnen? Heel goed. Je stelt het vragend, maar het is juist waar in Griekenland? Athene, heel goed, punt. Niet dat je iets kunt doen met die punten, maar je hebt een punt. Hè? En wie weet er nu, wanneer was dat? Mensen thuis, roep maar. Hè. Wat? Hè? Iets met 1000? Gewoon random, iets met 1000. Iets met een 5 erin, misschien? Kan, hè? Nee, we weten het tot op de dag, dames en heren. Het is namelijk 508 voor Christus in Athene. We weten het tot op de dag, want het is toen voor het eerst opgeschreven. We hebben nood aan een democratie. Dus de volgende keer dat je op een verjaardagsfeestje bent, hè, je kent dat, en dan begint te praten over wanneer de westerse democratie ontstaan is, je kent dat soort feestjes. Weet, het was 508 voor Christus in Athene. Demos wil zeggen volk, kratos wil zeggen macht. Het volk krijgt de macht. Zo simpel is het. Deze punker avant la lettre die daar ook ziet, dat is Pericles, die schreef dat dus op in een lijkrede. Totaal nieuw idee. Tot daarvoor waren het altijd een paar mannen die mochten spreken. Nu mocht plotseling iedereen meedoen op de agora. Iedereen, Lucas? Nee. Vrouwen, kinderen, slaven, vreemden niet natuurlijk, maar al de rest wel. Hè. Iedereen mocht spreken. Alle vrije mannen. Dat klinkt nu weinig, maar dat was niet enorm. Er waren een paar 100 mannen die mochten meedoen. Hoe gaat de staat evolueren? Revolutie. De Spartanen, laten we zeggen dat Leeuwarden dan Athene was en Groningen Sparta. Hè. Dus de Groningen van destijds, zo worden ze vaak ook genoemd. Nee, de Spartanen die waren er helemaal niet blij mee. Die hadden zoiets van, hallo, straks komt dat bij ons. Dus die gingen elke vrijdag naar Athene en gingen ze roepen aan de stadsmuren, losers! Losers! Stop met die onnozelheid van de democratie. Wij willen dat hier niet. Maar de Atheners hielden vol. Klein beetje, toch? Een paar 100 jaar. Daarna kwamen er zoveel oorlogen dat ze toch weer een sterke leider wouden. En toen was het gedaan met de democratie. Voilà. Dit is de hele geschiedenis. Daarna was het ellende. Maar uiteindelijk, uiteindelijk zitten we bij het nu. Dus er is toch iets gebeurd waardoor we... Moet je dat klikken? Zeg Maarten, hebt die draad echt wel heel hoog hangen. Bedankt, hè. Bedankt. Allee, wat is dit nu? Voilà. Hiertussen zit 2500 jaar geschiedenis. 2500, want dit was eigenlijk gedaan na een paar 100 jaar. Nu, om u een klein beetje inzicht te geven in deze 2500 jaar, hebben wij iemand speciaal uitgenodigd die dat boeiend en kort kan samenvatten. Zij is geboren in Leeuwarden tot haar huis werd afgebrand door de overheid waarschijnlijk, is toen naar Wolvera verhuisd en zij is hier, dames en heren, uw applaus voor Eva Meijering. Super. Super. Dankjewel. Goed, oké, de Grieken. Wat krijgen we na de Grieken? De Romeinen, precies, dankjewel, de Romeinen. En of die nou heel democratisch waren, daar kunnen we het dan over hebben. Want zij hadden keizers en soms zelfs ook tirannen. Maar aan de andere kant probeerden die Romeinen ook zoveel mogelijk vrije burgers te laten deelnemen aan de macht. Ze hadden dus volkstribune en een senaat. Maar tijdens die gehele regeerperiode van de Romeinen zie je dat die verkozenen eerst heel veel macht hebben en dan weer heel weinig macht. Dan hebben ze weer heel veel macht, dan hebben ze weer heel weinig macht. Nou goed, deze beweging die gaat zo door tot de opkomst van de moderne godsdiensten. Dat was bij ons vooral de katholieke kerk. En misschien is het iemand wel eens opgevallen, maar de katholieke kerk was niet bepaald democratisch. Nee, de paus en de zijnen die waren zelfs behoorlijk top-down. Maar, niet getreurd, rond die periode, de middeleeuwen zitten we dan, zie je dat de steden steeds groter worden. En in die steden krijg je rijke handelaren die steeds meer inspraak eisten. En die kregen dat ook. Vorsten en koningen namen die macht dan ook gewoon weer terug wanneer het hun beter uitkwam. Maar oké. We
We komen bij de 16e eeuw, de opkomst van het humanisme. Vanaf dan zie je dat de intellectuele elite zich er ook mee gaat bemoeien. Zij eisen ook meer inspraak, maar niet alleen voor zichzelf, vooral eigenlijk voor het gewone volk. Denkers als Erasmus en Machiavelli die... Misschien heel eventjes over, sorry dat ik je onderbreek hoor, maar heel even over Machiavelli. Dat blijkt dus een democratievernieuwer te zijn. Ja. Ik wist dat niet. Hey, u wel? Kent u zijn bekende uitspraak van Machiavelli? Doel heiligt de middelen, heel goed. Hey, blijkt dus niet van hem te zijn. Mevrouw, hij heeft dat dus nooit gezegd. Ik dacht dat ook. Machiavelli, doel heiligt de middelen. Zo simpel is het. Hij heeft dat nooit gezegd. Hij heeft 2 boeken geschreven in Machiavelli. Eén omdat hij werkloos was en één omdat hij oud was en tijd over had. In zijn tweede boek schreef hij, dat is de waarheid, in zijn tweede boek schreef hij, en dit wist ik dus niet, en ik citeer u letterlijk 500 jaar geleden, als de elite niet door het volk gecontroleerd kan worden, zal die elite nooit macht geven aan dat volk of de belangen behartigen van dat volk. Dus wil je dat het volk mee kan doen, wil je dat het volk gezien wordt, moet je macht geven aan het volk. Machiavelli 500 jaar geleden. Dus de volgende keer dat je op een verjaardagsfeestje zo het nog een keer hebt over Machiavelli, weet, het was een democratievernieuwer. Dankjewel, Lucas. Goed. Kortom, het denken was gestart. En dan komen we bij de verlichting. Cogito ergo sum. Ik denk, dus ik ben. De mens komt steeds meer centraal te staan. Nou, dat leidde tot de Amerikaanse onafhankelijkheid. Vervolgens de Franse revolutie. Ja, en vanaf dan moet de adel toch echt de macht gaan delen met alle burgers. Niet met alle burgers, Eva. Nee, klopt. Nee, natuurlijk gewoon wel weer uitgesloten. Die kinderen, vreemdelingen, slaven en vrouwen, die mogen nog niet meedoen. Nee, voor de vrouwen bijvoorbeeld komt het eigenlijk pas na de industriële revolutie, eind 19e eeuw. Maar tijdens de industriële revolutie zie je dat de steden nog groter groeien. En de economie heeft nood aan mensen die kunnen meewerken. En dus willen ze ook steeds meer gewone mensen stemrecht geven. Voor vrouwen dus gezegd, komt dat er nog even een stukje later, pas aan het einde van de 19e eeuw. Weet iemand toevallig wat het allereerste land ter wereld was waar alle vrouwen mochten meestemmen? Iedereen. Nieuw-Zeeland? Ja, Nieuw-Zeeland! Nog Ik wist een dat punt niet. voor jou. Jij wist dat. Die jongen heeft al 2 punten, hè? Ja, echt, die gaat echt hartstikke lekker daarop links. Weet je toevallig ook wanneer dat was? 19e eeuw al, toch? Ja, 1893. 1893. Weet je dan ook of iemand anders... Nu heeft deze kant de kans om heel veel punten te winnen. Wat is het eerste land in Europa waar alle vrouwen ook mochten meedoen? Dit gaat voor dubbele punten. Ja, dubbele punten. Oké. Iemand aan de linkerkant? Zweden? Bijna. Wel, Denemarken? Nou, Finland. Finland in 1906. Wanneer mochten we in Nederland meestemmen? 1919 precies, ook een punt hier. We hebben nu 100 jaar officieel stemrecht voor de vrouw. Maar, ja, Lucas. Ja. Wanneer was het in België? 1948. En je weet het, nee, en ze zegt dat speciaal om ons te kloten, omdat wij en dat is België zo laat waren. Ja? Absoluut. En dat is omdat wij in 1919 heel andere dingen te doen hadden. Dat is de reden. Waarschijnlijk studeren voor 10 voor taal. Ja. Maar goed, oké. Goed uit. Maar lieve mensen, het gaat nog helemaal niet zo goed hoor, democratisch gezien. Want begin van de 20e eeuw zetten we zelfs nog een gigantische stap terug. De democratische opbouw die we tot dan toe hadden, stort keihard in landen als Duitsland, Italië en een andere rij aan fascistische staten. Na de Tweede Wereldoorlog gebeurt hetzelfde in verschillende communistische Oostbloklanden. 1989 valt de Duitse Berlijnse muur. Maar dan wordt er echt nog tot diep in de jaren 90 in verschillende Europese landen, zoals bijvoorbeeld het voormalige Joegoslavië, nog volop gestreden voor vrijheid en democratie. Maar nu kunnen we dan toch wel echt eindelijk stellen dat ons kleine continentje eindelijk officieel geheel democratisch is. Zo, applaus voor Eva. Nou, dat was even, ja. Hoppa, de hele rit er doorheen. Ja, dankjewel. Alsjeblieft, dankjewel. Zo, oh my zeg, wauw, officieel democratisch. Ik weet dat dat meer geschiedenis is dan je ooit gehad hebt, maar wij wouden het gewoon eventjes meegeven, omdat wij wisten de helft ook niet. Ik zal eerlijk zijn, wij wilden even zien hoe is dat gekomen. En je ziet, het stond zo. En officieel zegt ze democratisch. Officieel. Wist je dat trouwens maar 5 landen in de wereld zichzelf officieel niet democratisch noemen? 5. Namelijk Qatar, Brunei, Swaziland, Saoedi-Arabië en Vaticaan. Dat is alles. De paus geeft nog steeds toe dat hij niet democratisch is, maar de rest wel. Noord-Korea noemt zichzelf democratisch. China noemt zich democratisch. Nederland noemt zichzelf democratisch. Weet je? Wij vonden het best raar als je keek naar die geschiedenis om te zien hoeveel dat er al democratische ideeën waren en hoe weinig tegen dat het echt democratisch was. En zitten we nu echt in een democratie? Kijk,
Als je rekent vanaf dat er geen oorlog meer is en dat het officieel is het minder dan 20 jaar in Europa. Dus de Europese Unie zoals we die kennen is minder dan 20 jaar officieel democratisch. Dat wil zeggen dat ik bijna dubbel zo oud ben als de democratie in Europa. Laten we daar even over nadenken. Wat we hier zien is inderdaad een versie van de geschiedenis van de westerse democratie. Dankjewel Eva, supergoed gedaan. Maar we kwamen erachter in ons onderzoek dat één ding echt niet klopt. De westerse democratie die is niet ontstaan in Griekenland. En dat is wel wat ik op school heb geleerd. En ik niet alleen, ons hele team. Ja. Toch, Lucas, waar heb je op school gezeten? Ik zat in Roeselaar op school, dat is een klein dorp ergens in België. En daar zat op een jongensschool nog, alleen maar jongens. En we kregen nog les van priesters. Hè? Er is nooit iets gebeurd trouwens, dat wil ik duidelijk maken. De rechter kon niks vinden. Maar het belangrijkste is dat dus de Grieken was boven en onder. Hè? Grieken, onze leraar Grieks zei zelf... Oh, boven en onder. Onze leraar Grieks zei zelf... Onze leraar Grieks zei zelfs, Lucas, je moet op je blote knietjes de... Kijk, nu komt het alweer. Ja. Laat maar. Eva, ben jij een Wolverga? Wolverga, Lindencollege, niks met priesters, maar ook alles. Er ging niks boven de Grieken. Ja, zeker. Ook niks boven de Grieken, voor Grieken na. Nou, dat was dus bij ons hele team zo, hebben wij ontdekt. Maar ja, het is natuurlijk niet zo dat er eerst chaos was en barbarij. En toen kwamen de Grieken en die brachten beschaving. En die zeiden, weet je wat we moeten doen? Democratie, hup, hier is het. Gaan we doen, leuk. Nee, zo werkt dat natuurlijk niet. De Grieken die haalden ideeën uit Fenicië. Ik wist niet waar dat lag. Misschien weet iemand waar het lag? Fenicië, dat is het huidige Libanon. Daar kennen ze dus al 1500 voor Christus burgerraden en scheiding der machten. Dat wist ik niet. En via allerlei handelsroutes kwamen ook die ideeën weer in Griekenland terecht. Maar de Feniciërs die hebben de democratie ook niet uitgevonden. Ook niet. Zij haalden inspiratie uit Mesopotamië. Mesopotamië. Weet iemand waar het lag? Ja. Ja, en ook het huidige Syrië. En het is vooral in dat gedeelte dat ze 3000 voor Christus al 3 principes kenden waarop onze huidige democratie nog steeds is gestoeld. Ten eerste. Vrijheid en gelijkheid voor alle burgers. Ten tweede. Een legaal kader, dus wetteksten. Bijvoorbeeld de Code van Hammurabi. Dat is een van de oudste wetteksten ter wereld. En ten derde. Het principe van stemmen. En hoe stemden de Mesopotamiërs? Ook daar mochten alle mannen, alleen de mannen, bij elkaar komen en enkele van hen mochten spreken. En als je het eens was met de spreker, dan knielde je bij die persoon neer. Dus op die manier bracht je jouw stem uit. Als de mannen er nu onderling niet uitkwamen, dan mochten wel de vrouwen meedoen en zelfs de jongeren. De Mesopotamiërs geloofden dat het oor en niet de hersenen de zetel van de intelligentie was. En daarom was het toen dus heel belangrijk om goed naar elkaar te luisteren. Zo, lieve mensen, thuis, hier, overal, ik weet niet waar jullie zitten. Maar voor ons was dit nogal een shock. Hè? Wat bleek, onze leerkrachten hebben tegen ons gelogen. Hè? Eerst onze ouders over Sinterklaas, daarna onze leerkrachten over het begin van de westerse democratie. Wat is er nog niet waar in ons leven? En ten tweede, de westerse democratie is dus begonnen in Syrië. In Syrië, daar waar we nu al een paar jaar de democratie aan het inbombarderen zijn. Wij vonden dat best ironisch, als ik eerlijk mag zijn. Ik vond vooral een openbaring dat democratie dus helemaal niet iets is wat van ons is. Het is helemaal geen westerse uitvinding. Overal in de wereld en de hele geschiedenis lang hebben allerlei verschillende culturen, verschillende democratische principes ontwikkeld en toegepast. Als je het kunt zien zo, misschien een beetje door de tijdlijn heen, mooi metaforisch. Het oude Chinese Rijk zijn genoeg voorbeelden van. Verschillende Indiase culturen, de Métis in Canada, de Azteken in Midden-Amerika. Ja, maar het oudste voorbeeld dat we gevonden hebben is 40.000 jaar geleden. En dat is bij de oorspronkelijke bewoners van Australië. Je mag niet meer de Aboriginals zeggen, je moet de Atsi zeggen. En dus als ik dat op de tijdslijn zou willen ophangen, dan moet ik eigenlijk naar die kerk die jullie daar hebben, die bijna scheef... Ja, die, maar dat ga ik niet doen. Dus ik hang hem hier. Voilà. Het was ook een super mooie vorm van democratie die ze daar toen al hadden bij de Atsi. Want, om meerdere redenen, er werd gekeken wie of wat allemaal belang had bij de uitkomst van een beslissing. En al die stemmen werden vertegenwoordigd. Dus
Er was letterlijk iemand die sprak voor de bomen. Iemand die sprak voor de dieren. Iemand die sprak voor de zee, voor de lucht, voor de aarde. Dus zij wist al heel goed dat zij deel waren van een groter geheel. En dat ze dus zorg moesten dragen voor dat geheel. Ja, en? Wat? Hoe weten wij dat? Nou, dat is een hele goede vraag. Eigenlijk zegt men dat het 100.000 jaar geleden is, maar men heeft tot 40.000 jaar geleden daar voorbeelden van gevonden. En daarmee dat we die tekening hebben gedaan, men tekende dus hun manier van praten, want men kwam ook bij consent. Dus men heeft uiteindelijk dat natuurlijk van stam tot stam overgeleverd, dan is men dat beginnen opschrijven, maar nog voor de schrift was, tekende men bijeenkomsten van dus verschillende stammen, kwamen mensen samen, men moest praten tot men eruit kwam, dus men tekende dat letterlijk op hoe dat ging. En dat iemand voor de bomen stond, ziet men, doordat men letterlijk bomen tekende en daar werden pijlen naar getrokken, naar figuren. En dus die stammen leven nog steeds. De eerste geschiedschrijving die er ooit was, dus vanaf dat het woord er kwam, werd dat ook zo opgeschreven, overgeleverd van de voorvaderen. En men heeft lang gedacht, ja, die kunnen liegen wat ze willen, maar men heeft dat dus weer bewezen gevonden in rotstekeningen tot 40.000 jaar geleden. Dus vroeger deden we 100.000, maar de rotstekening was 40.000 jaar geleden. En dus het feit dat men dus niet alleen met stemmen werkte, maar met consens, was ook mooi. Ja, dus Soms niet de meerderheid beslist. honderden mensen gingen praten tot ze eruit kwamen. Je kunt je voorstellen als je dat in Nederland gaat proberen, waar iedereen alles wil zeggen, dat is niet normaal. Ze zijn bij 7 dagen bezig. En wat ze ook uit afgeleid hebben uit die tekening, is dat ook emotionele argumenten even sterk meetelden als rationele. Ja, het hoofd en het hart was allebei belangrijk. Dat tekenen ze ook uit en dat is ook door de overlevering overgeleverd. Super mooi. Nou, u ziet, dames en heren, heel de geschiedenis lang. Eigenlijk, sinds de mens ontstaan is, proberen we al vorm te geven aan onze waarden. En dat is meer samen, minder samen. En door heel de geschiedenis heeft men dat, verliest men dat. Heeft men dat, verliest men dat. Dus ook nu hebben we iets dat we zo weer kwijt kunnen spelen. Ja, dus het is echt een dunne lijn, het kan zo weer weg zijn. Daarom is het van belang dat we goed nadenken over wat willen we niet kwijtraken van de democratie. Wat is voor ons echt essentieel aan democratie? Welke democratie willen wij? En dat gaan we nu samen met jullie bepalen. Ja. Nu, we doen dat niet alleen hier. We doen dit op elke plek waar we komen. En ik noteer wat er gezegd wordt. En die resultaten nemen we ook weer mee in ons onderzoek. Ja, en dus, als we willen weten, hier, met jullie, wat voor democratie we zouden willen, in een ideaal geval, dan moeten we als antwoord geven op de volgende vraag. Wat zijn de essentiële onderdelen van die democratie zoals we die zouden willen? Dus wat moet er absoluut zijn als wij kunnen spreken over democratie zoals jullie dat willen? Je mag dat zo meteen één voor één gewoon roepen naar mij. Misschien door je hand op te steken, dat werkt iets makkelijker. En dan gaan we stemmen wat de rest daarvan vindt door je stemkaarten. Dat zijn die groen, rode, blauwe kaartjes. Eens is groen, rood is oneens, blauw is... Dat is goed voor jou. Ik heb geen idee. Het interesseert mij geen reet. Heel even tussendoor. Heeft iedereen stemkaartjes? Heeft iedereen een stemkaartje? Ik hoor een nee. Oké, komt eraan. Daar, die meneer nog. Eva gaat geven. Eva, voor de mensen die de inleiding hebben gemist, komt uit Leeuwarden. Spreekt ook Fries. Dus als mensen in het Fries willen antwoorden, kan dat. Toch, Eva? Jazekers. Volgens mij is het wel helder, Eva. Je blijft met die kaarten daar staan. Oké, goed. Hoe lang hebben we? 10 minuten. Oké, zeg maar. Wat moet er absoluut in de democratie zoals je die zou willen? Handen. Hand omhoog. Handen. Wat moet er absoluut? Meneer. Gelijkheid. Wat bedoel je met Vrouw-man. gelijkheid? Tussen vrouwen en mannen. De mensen zijn gelijk of gelijkwaardig? Gelijkwaardig. Gelijkwaardig. Oké, wie is daarmee eens? Wie is daar onmee eens? Alle mensen, Groen, rood, alle mensen blauw. zijn gelijkwaardig. Doe je ook mee illegale mensen? Zo, iedereen is gelijkwaardig, toch meneer, voor u? Ja. Groen, rood, blauw, omhoog. Allemaal stemmen omhoog. alsjeblieft. Ja, en mag probeer ook zelf meestemmen. Heel goed, Ja, meneer dit zelf is ook stemmen en hij stemt groen. 100% is daarvoor. Alleen maar 100%. groen. Probeer wel je kaartjes zo te vouwen dat we 1 kleur zien. Sommige mensen tonen ons 3 kleuren. best Maakt het ingewikkeld. Mooi, maar ingewikkeld. Wat moet er nog in? Ik zag daar nog een hand juist. Wat moet er nog in? Kijk, dit was niet zo'n dilemma naar mijn idee. Een representatieve democratie. En wat bedoelt u daarmee? Een representatieve democratie, dat was dus dat voorbeeld wat jij daar noemde. Ik weet niet meer wat volk het was. Maar er sprak iemand en degenen die het ermee eens waren, die knielden bij hem neer. Ja, die stemden dus eigenlijk niet, maar die sloten zich aan bij een bepaalde mening. Dus zij voelden zich vertegenwoordigd door die persoon die sprak. Maar zegt u dan dat in jouw democratie zoals je die zou willen, moet er representatie zijn dat iedereen zich gehoord en gezien voelt? Ik ben een voorstander van representatieve democratie. Dat hebben we nu. En ik vind dat daar op dit moment hier en daar aan geknaagd wordt. En Er dat wordt vind ik hier en daar eigenlijk niet zo aangeknaagd. Door niet-representatieve ja, meisjes. goed, je krijgt op een gegeven moment allemaal bewegingen. Bijvoorbeeld dat men zegt van dat bepaalde zaken in wijken zelf geregeld worden. En dat je dus meer een soort referendum
politiek Ja. krijgt in plaats van de representatieve Het is helder. Dus u zegt, we gaan gewoon eerst even stemmen. U zegt, we willen representatieve democratie. Mensen moeten zich vertegenwoordigd voelen door vertegenwoordigers. Wie is daarmee eens? Wie is daarmee oneens? Wie Stemmen denkt, ik weet niet eens wat representatief betekent. Groen, rood, blauw, alsjeblieft. Rood, groen, blauw. Hoog alsjeblieft. Ook de Mevrouw heeft achterste de rij, rode nog jak even aan, maar nadenken. twijfelt. Als je Dit is- twijfelt, blauw, hè? Rood, ja. 12, 95% is 95% daarvoor. Oké, wat moet er nog absoluut in een democratie? Meneer, daar vanaf. Ik zou het wel mooi vinden als alles in het ecosysteem zich vertegenwoordigd niet per se kan voelen, maar dat we dat wel wat beter organiseren met elkaar. Wilt u dan zeggen dat er bijvoorbeeld ook rechten voor dieren moeten komen en rechten voor natuur? Ja. Want in sommige landen is dat, hè? Ja, nee, in Australië heb je een rivier. Of Nieuw-Zeeland. Ja, Rivieren dat zou hebben rechten. ik vind dat een hele ingewikkelde, maar het zou goed zijn als we ons realiseren dat we onderdeel zijn van een systeem en dat alles in dat systeem ook vertegenwoordigd is. Nou, heel helder, meneer. We gaan kijken wat men vindt. Dat wil zeggen dat dieren en natuur ook rechten hebben. Wie is daarmee eens, wie is daarmee mee? Maar kijk Groen, eens aan. rood, blauw, alsjeblieft. Meneer niet en meneer blauw en beetje eindig is rood. groen. Dus 90% is ervoor. Wat een barmhartig Leeuwarden. Ja, Oké, wat nog? Wat moet er Volgende. absoluut in de democratie zoals je die zou willen? Handen. Zeg maar. Mevrouw. Zekerheid van inkomen en veiligheid. En veiligheid in de zin van dat je niet wordt aangevallen. Dat als je de straat op gaat, dat je niet gevaar loopt. Dat soort dingen. Maar Dus vooral, u zegt, essentieel voor een democratie zoals je wil, is zekerheid van inkomen en veiligheid. Ja, dat Oké. denk ik wel. En met inkomen wil je dat dan zeggen, je krijgt altijd geld? No matter what? Nou, dat lijkt me wel handig. Want als je niks hebt, ben je ook automatisch niet meer veilig. Dat vind ik interessant. U koppelt eigenlijk armoede met onveiligheid. Ja. Die horen dus echt bij elkaar. En wil je dan een basisinkomen of wil je dan gewoon dat er altijd een soort van zorgsysteem, jullie zeggen Ja, zorgstelsel. zorgstelsel is? Nou, ik wil graag dat knappe koppen die daar daadwerkelijk verstand van hebben zich over buigen. En niet een stel mensen roeptoeters met meningen, zeg maar. Dus laten we zeggen, u wil, even voor duidelijk, u wil inkomenszekerheid en veiligheid voor iedereen. Laten we die schrijven. En als bijmarkering in ons hoofd, geen roeptoeters. Vind ik heel helder. Nou, sowieso als overkoepelend ding lijkt het me handig als experts regels maken. Weet je wat, we doen eerst die ene en dan komen we bij die experts. Vind ik goed. We doen eerst... Oh, ja, stop maar Ja, nee, maar we doen dus eerst veiligheid en inkomenszekerheid. Wie is daarvoor eens dat dat essentieel is voor een democratie, dat er veiligheid en inkomenszekerheid moet zijn? Stemmen allemaal. Eén rood. Eén rood. 95% is ervoor. En nu wil ik toch zeggen, u zegt eigenlijk ook dat belangrijke zaken moeten door experts beslist worden en niet door roeptoeters. Nou, dat vind ik een leuke, alleen al voor het woord roeptoeter. Ja. Hè? Wie is daarmee eens dat je eigenlijk zaken moet laten beslissen door experts en niet door roeptoeters? Pas op, dat wil wel zeggen dat je een systeem hebt waar een experts. Dus dat is een bepaald systeem. Wel experts, geen roeptoeters. Wie zegt Stemmen experts? alsjeblieft. Oeh, hier Mag is veel 1, 2, rood en blauw. 5, 6. Ja, nog meer. Die moeten wel democratisch worden. Oh. Maar dan stemmen we dat zo. Dan stemmen we dat zo. Dus puur experts en roeptoeters krijgt maar 20%. Maar u zegt representatief verkozen experts. Die moeten representatief verkozen zijn, toch? Dus de experts moeten verkozen zijn. Oké, dus verkozen experts maken belangrijke beslissingen. Zou die doen? Oké, wie is daarmee eens? Verkozen Stemmen experts maken belangrijke blauw, beslissingen. Groen. Ja, stemmen Rood, allemaal blauw, ook als in je het denkt, midden. ik snap er geen reet meer van. Dan is blauw blauw, hartstikke goed. rood, groen. 75% is ervoor. Ja, dus je kan altijd het idee van iemand anders nemen en zeggen, ik vind het bijna goed, maar ik wil nog iets aanpassen. Ja. Wat moet er nog in? Mevrouw, ja! Zo. Welzijn centraal in plaats van welvaart. Aha, welzijn moet centraal staan in plaats van welvaart. Maar ook in plaats van welvaart. Oké, goed. Welzijn in plaats van welvaart moet centraal staan als beleid in een echte democratie. Stemmen alsjeblieft. Wie Groen, is er mee rood, eens? blauw. Beetje hoger, zodat ik het goed kan Voor de zien. mensen, als je een woord niet begrijpt, moet je het ook zeggen. Nee, welzijn, welvaart. 95% is ervoor. Oké, wat nog? Wat moet er absoluut in? Mevrouw. Democratisch als vrouwen meer mogen beslissen over hun eigen keuzes. En ik weet niet of ik het wel democratisch vind dat mannen ook gaan beslissen over vrouwenrechten, zoals abortus bijvoorbeeld. Dus eigenlijk zeg jij, heel specifiek, in een democratie vind jij vrouwen moeten mogen stemmen over dingen die met vrouwen te maken hebben en mannen moeten daar niet zich mee moeien. Niet per se, Jullie- maar wel als Oké. laatste stem. Vrouwen krijgen de laatste stem als het over vrouwenzaken gaat. Ja, in het verleden is het natuurlijk heel veel geweest en heel lang ook zo geweest dat mannen besloten wanneer vrouwen iets mochten of wat ze mochten. En nog En dat steeds. zou ik niet weer terug willen. Nou Dus ja, ik vind in- het best in wel de politiek- democratisch dat wij zelf in ieder geval de laatste stem mogen hebben over of wij bijvoorbeeld met z'n allen Ik vind vinden. het heel leuk. Ik heb die het nog nooit abortusrecht. gekregen, dus ik vind het eigenlijk een mooi voorstel. Jij zegt vrouwen krijgen de laatste stem als het gaat over... Wist je specifieke bijvoorbeeld, als ik nu vrouwendingen. toch heel even bijvoorbeeld, er is dus nog altijd 21% belasting op tampons en maandverband. Hè? Niet meer in Nederland,
Maar in de helft van Europa Nou, is dat zo. wc-papier heeft dat ook niet. Dus waarom? Nee, maar condooms en glijmiddelen hebben dat ook niet. Dus maar tampons Nee, dat is toch wel. raar? Dus, ja, en Vind in ik niet België, democratisch. in België is het pas vorig jaar afgeschaft. Omdat het probleem was dat altijd mannen ermee bezig waren. Die dachten, ja... Ja, laat die mannen mee. zijn daarmee bezig. Te Ik weet veel. het. Ik vind dat meer Wij moeten vrouwen minder met daarmee tampons bezig zijn. Volgens mij is het helder. Mag ik het een beetje oneerbiedig vrouwenzaken noemen dan? Vrouwen Ja. krijgen laatste stem in vrouwenzaken? Oké, dus als het dat eigenlijk... Nee, vind ik ook niet. Dus Heb eigenlijk iets zeg jij, beters. de groepen waar het over gaat, die krijgen de laatste stem als het over hun gaat, toch? Dat zijn wel de experts. Ja. Vrouwenbelangen? Dat zijn de Het gaat experts. niet over vrouwen, het gaat eigenlijk over de groepen waar het over gaat. Dus als er beslissingen over groepen, dan moeten die groepen de laatste stemming krijgen. Oh, jij wilt specifiek vrouwen? Het gaat alleen over de vrouwen. Oké, vrouwen. Vrouwen, punt. We gaan stemmen. Vrouwen mogen de laatste stem krijgen als het om vrouwenzaken gaat. Beslissingen. Groen, rood, blauw. Groen, rood, blauw. Stemt u maar. Groen, rood, blauw, groen, ja, rood, de blauw. mannen onthouden Oké. zich hier een beetje. Ja, inderdaad. Daar rood. Het is 60% is ervoor. Er zijn 2 mannen die groene stemmen. Alle mannen dachten blauw of rood. Ik ga het noemen. Interessant, maar leuk. Vanavond thuis. Mevrouw in het Deze rood. hebben we eerder. Ja. Ja. Vrijheid van meningsuiting. Oké, en bedoel je dan, je mag zeggen wat je wil of zitten er nog grenzen aan? Nee, je mag zeggen wat je wil. Gelijk wat je wil, zonder grenzen. Oké, wie staat mee eens, wie staat tegen, wie onthoudt zich? Vrijheid van Groen, meningsuiting. rood, blauw. Groen, Vrijheid rood, van meningsuiting gaat het over. Je hier mag helemaal alles zeggen anders wat je dan wil. hier. Ja, hier is, dit is 50% is ervoor. 50% is voor. Interessant. Oké, interessant. Dankjewel. Mevrouw in het rood. Zeggenschap is belangrijk. Dus als jij werknemer bent, dan moet je zeggenschap hebben over je werk en je organisatie waar je werkt. Als Oké. jij in een organisatie zit, in een verzorgtehuis, dan moet je zeggenschap hebben over hoe dat daar werkt. Ja. Dus zeggenschap in een democratie. Niet alleen een paar representatieve bobo-politici. Iedereen die waar je werkt, moet je kunnen zeggenschap hebben over je werk. Waar je woont, Ja. moet je zeggenschap Helder. hebben over je Dus woont. eigenlijk zegt u, een echte democratie wil dat je op alle lagen medezeggenschap hebt. Oké, op alle lagen medezeggenschap. Wie is daar mee eens? Wie is daar niet mee eens? Wie onthoudt zich? Groen, rood, blauw alsjeblieft. Je moet op alle lagen Hier één medezeggenschap. blauw, nog een paar blauw. Dit is 80% is ervoor. Ja, oké, 80% goed. is Voilà, ervoor. goed. En er wordt een discussie gevoerd. Ik snap dat je zo zijn, op sommige dingen wil dieper gaan. Alleen, jullie mogen kiezen de essentiële onderdelen. Je hebt nog 53 seconden daar van achter, meneer met de baard. Ja, en goede democratie heeft ook een goede onafhankelijke journalistiek. Helder. Wie stemt daarvoor tegen Onafhankelijke journalistiek. Groen, rood, blauw. Als We je hebben stemmen, nog nooit hier een rood op gehad. 100% is hiervoor. Ook hier in Leeuwarden is mijn voorkeur. Jongens, 100%. Omroep Friesland, positief. Men wil een onafhankelijke Nog pers. iemand? Ja, Handen. meneer daar. Moment. Ja, kom naar jou. Dat een groot deel van Nederland... Even opnieuw graag. Ja. Een groot deel van de Nederlanders stemt niet. Dus eigenlijk is de democratie vertegenwoordigt niet alle Nederlanders. En dat is eigenlijk in heel Europa is dat zo. En wilt u stemplicht dan? Ja, in principe In België hebben we dat, vind hè? ik gewoon dat je de verplichting hebt. En als ik dat beweer, dat betekent dat je moet gaan stemmen. Je moet gaan stemmen. Oké, Stemplicht. stemplicht. Wie zegt stemplicht? Groen, rood, blauw. blauw. Stemmen Zoals in alsjeblieft. België hebben. Stemplicht. Hoog Wie wil er naar alsjeblieft. België toe? Oeh, het is heel verdeeld. 30% is ervoor. 30% is voor stemplicht en de rest heel veel onthoudingen. En een paar mensen zeggen hell no. De Oké, tijd is om. stop. Ja, hier vooraan ook nog. Wacht eens. Ten eerste, ja, je mag nog één brengen. En de tweede, de tijd is op. Ja, zegt u maar. Er is hier in Leeuwarden een boek geschreven, dat heet De Republiek. En daar komt het principe van niet van stemmen, maar van loting. Loting? Naar voren toe. Bent u voor loting? Dat wil ik niet met U wou gelijk gewoon een boek zeggen, maar ik promoten, denk het is misschien wel een leuke om in de groep te gooien. In de groep te gooien. Maar wil u laten stemmen over loting? Wat op zich ironisch is. Maar... Zullen we dat Ja, doen? nou ja, daar Oké, moet je al over voor de stemmen. mensen die het niet kennen, loting wil zeggen dat je eigenlijk willekeurige mensen, gelijk zo in een jury van een rechtszaak, willekeurig trek je mensen uit, zij kunnen nee zeggen, maar als ze ja zeggen, gaan zij over de zaken beslissen. Dus gewoon geen politici, maar willekeurige mensen. Wie is er voor loting? Wie zegt er hell no? En wie zegt er ik weet niet waar ik ben? Groen, Oké. rood, blauw. Rood, Komt er groen, blauw. Heel veel Rood, groen, groen. blauw. Heel Eén, veel rood. twee. Er zijn maar, Twee ja, dus 10% is ervoor. 2 mensen zijn voor loting. Oké, dankjewel. Naar beneden. Proficiat aan jezelf. Goed. Kijk, nou ze heeft het al gedaan. Dus Sarah heeft op de knop gedrukt. En wat je ziet is, wat weinig stemmen kreeg, werd klein. Wat veel stemmen kreeg, werd groot.
Dit doen wij overal waar we komen, toch Eva? Absoluut. En wat bijvoorbeeld hier nu ook opvallend is nou, we zijn het sowieso heel erg met elkaar eens. Vrij veel groot en dik. En het gaat toch ook veel over dat we ons vrij moeten voelen tegenover alles wat met rechtsstaatzaken te maken heeft. Misschien kun je het even vergelijken met Oerol. Wat ik wel leuk vind vandaag is dat er een paar dingen zijn die we nog nooit gehoord hebben. Vind ik wel klopt. leuk. Vind ik wel Absoluut. leuk. En like die vrouwen en vrouwen, ja, die hebben we nog nooit gehad. Veiligheid, inkomstenzekerheid ook nog nooit gehad. Vooral die samen hebben we nog nooit gehad. Nee. Ja, dit is het Terschelling. Dus dit was de laatste keer op Oerol. Ja, wat daar al heel veel wat opviel, was dat daar ging het echt veel meer over. Nou, de trias politica, de onafhankelijke rechtsstaat. Dus al die grote instituten, die werden daar allemaal heel veel behandeld. Oh ja, wat daar leuk was, er was iemand die zei dat dus het algemeen kiesrecht vanaf 18 jaar, daar antwoordde iemand dan weer op. Kinderen mogen dan ook weer stemmen vanaf 12 jaar. Waarop iemand anders ook nog weer andere antwoorden. Mensen mogen stemmen tot 65 jaar. Ja. Ja. Maar beiden haalden het niet. Nee. Beiden haalden het niet. En wat je dus ziet is, nu werd er niks gezegd over godsdienstscheiding, over kerkenstaat, over onafhankelijke macht en zo. Helemaal waren jullie niet mee bezig. In België ook niet. Dit is België. Ja. De laatste keer dat we in België waren, toch? Ja, Mechelen was dit. Ja. Ja, en dan zie je dat er toch ook een ander type dingen worden geroepen. In Nederland horen we vaak dingen die met systeem te maken hadden, met wetten, met regels. En in België horen we heel veel dingen over menselijke omgangsvormen en zo. Dus vrij kunnen uiten wie je bent, wederzijds respect, dat soort dingen. Meer Luisteren naar filosofisch, hè? elkaar. Ja. Ja. Nu, dat buiten de grenzen wil ik ook even zeggen, want we hebben die nooit meer gehoord. Hebben we nu toch al in verschillende landen gedaan. Buiten de grens was een mevrouw, net zoals meneer eigenlijk, de tijd was op. En toch ging ze ervoor, wat ik altijd waardeer in mensen. En er was een oude vrouw en die stond zelfs op. Hè? En die zei ze van, ik wil nog zeggen, buiten de grenzen. Dat riep ze echt zo. En ik dacht, oké, wat bedoelt hij daarmee? En zij zei, wat je dus nu vaak hebt, is dat bedrijven en mensen, omdat ze in een democratie ontstaan zijn, ervan uitgaan dat zij democratisch zijn. En dan gaan ze naar het buitenland en dan plotseling zijn ze een stuk minder democratisch. Ze houden zich niet aan wetten en regels. Mensenrechten zijn plotseling heel fluïde. En zij zegt, democratie gaat niet over landsgrenzen. Democratie gaat over de waarde die in jou zit. En je hebt die overal uit te dragen waar je komt. Zowel organisatie als een mens. Nou, vond ik toch een mooie. Met de groeten van mevrouw, ik weet niet waar ze nu is, of ze nog leeft. Maar het mooie is, ze heeft alleszins bijgedragen hier in Leeuwarden. Dat vind ik anders. Ja. Ik heb ondertussen het scherm weer gezet op wat wij hier hebben geroepen, wat jullie hebben geroepen eigenlijk. En de volgende vraag is nu natuurlijk, wie van jullie vindt dat de huidige democratie, zoals we die nu kennen in Nederland, in dit land, dicht genoeg komt bij hoe we het zouden willen? Vanavond hier. Dicht genoeg. Gebruik weer jullie stemkaartjes. Ja. Rood, groen, blauw. Wie zegt, ik ben tevreden, groen. Wie zegt van, twijfel, blauw. Wie zegt, nee, we komen niet dicht genoeg bij ons ideaal, rood. Dames, eventjes groen, rood, blauw. Ja. Ze waren nog de kleuren aan het tellen. Het zijn er 3. Ja. Blauw, rood, groen. Groen, Oké. rood, blauw, alsjeblieft. Ja, meneer. U bent nog aan het nadenken over het leven? Nog aan het nadenken over het leven. Heel goed. Oké. Iedereen die rood en blauw heeft gezegd, mag naar voren komen. Ja, wie rood en blauw heeft gezegd, kom maar naar voren. Kom maar naar voren. Ja, rood en blauw. En ik heb een fotografisch geheugen, dus ik weet waar iedereen zat. Oké, kom maar naar voren. Goed. Pak je dat andere ding? Ja. Oh. Zo, kom maar naar voren, kom maar naar voren. Heel goed, heel goed. De rest mag blijven zitten. Zo. Voilà. Kom maar hier bij elkaar, een beetje dichter. Ook daar, meneer. Zo, kom maar hier ook, dames. Hier een beetje dichter, hier zo. Kom maar hier, dames. Zo. Oké. Mensen die zijn blijven zitten, rustig. Ik ga even met deze mensen praten. Welkom, dames en heren. Welkom, welkom. Wij gaan nu een oefening doen die super oud is. Alleen, wie mee doet mee. Oefening die heet pijlen schieten. Die komt vanuit de tijd van de Spartanen en de Atheners. Ik had al gezegd, de Spartanen gingen altijd naar de muren van Athene gaan roepen. Ze schoten soms ook echte pijlen, maar ze hadden heel vaak debatten met elkaar waarin ze elkaar gingen met woorden bekampen. Dat gaan we nu ook doen. Jullie zijn vanaf nu de Spartanen. Jullie weten dat de democratie niet werkt. Ja, leef je even in je rol en kijk ondertussen naar de Atheners. Naïvelingen. Zij die nog geloven in de democratie, zie ze zitten met die glimlach op hun gezicht. Wat wij gaan doen zo meteen, inderdaad. Wat wij gaan doen zo meteen is, wij gaan 1 voor 1 naar de microfoon. En wij zeggen, de democratie werkt niet omdat. Dan zeggen wij wat wij willen zeggen, dan gaan wij terug. Wij kunnen dat zo vaak doen tot we niks meer weten of tot de tijd op is. Het goede van deze oefening is, u hoeft het niet eens te zijn met wat je zelf zegt. Ja? Atheners, rustig. Het gaat erom dat zij snappen dat ze fout zijn. Oké?
ik ga beginnen. De democratie werkt niet omdat wij zogezegd mogen meedoen met de macht. Wij gaan 1 keer in de 4 jaar stemmen en dan vervolgens, als je ziet wat de politici doen, wil dat zeggen dat we helemaal niet meedoen met de macht. Volgende. Athene is rustig. We hebben net geconstateerd dat we graag zouden De willen democratie werken met... werkt niet omdat. Ja. Oh, de democratie werkt niet omdat er geen experts in onze democratie, weinig experts in onze democratie werkzaam zijn. Heel goed, volgende. Nee, blijf maar staan, want je mag weer terug. Ja. Je gaat niet bij de Atheners gaan staan, alsjeblieft. Zeg. Je mag Oké. zo vaak als je wilt. Je mag zo Volgende. vaak als je wilt. De democratie werkt niet omdat. Ja. De democratie werkt niet omdat de meeste mensen zich niet vertegenwoordigd voelen door de macht of door de regering. Absoluut, heel goed. Volgende. De democratie werkt niet omdat je als deel van die democratie niet gegarandeerd veilig bent als mens en als deel daarvan. Absoluut, geen veiligheid. Dank u wel, Stem Faber. Voilà, heel goed. Volgende. De democratie werkt niet omdat we te weinig in staat zijn om ons in elkaar te verplaatsen. Kijk, we zijn allemaal met zichzelf bezig. Je mag zoveel Ja. als je wil. 10 keer. De democratie die werkt niet omdat de mensen zich er niet meer in herkennen. Heel goed. Volgende. De democratie werkt echt niet omdat we nog steeds niet in staat zijn om de armoede op te lossen. Absoluut. En meer nog, het is verergerd de afgelopen 10 jaar. Ja. De democratie werkt niet omdat we daar waar we over gingen verkocht hebben aan de multinationals. En die hebben nu de macht. Absoluut. We hebben zelf de eigen macht niet meer. Wie is de volgende? Democratie werkt niet omdat. De democratie werkt niet omdat degene met de grootste mond en het hardst schreeuwt vaak de meeste aandacht krijgt. De roeptoeters. Absoluut. Nieuw woord. Waarom nog? Zeg het ze maar hoor, de Atheners. De democratie werkt echt niet omdat de wereld naar de kloten gaat en de macht weet dat en doet niks. Absoluut. Heel goed. Dan nog? Zeg het maar. Even misschien ietsje hoger. De democratie werkt niet omdat er nog steeds misbruik gemaakt kan worden van de regels in eigen belang. Jazeker. Wie wil mag egoïstisch zijn. Wat nog? De democratie werkt niet omdat we niet meer de tijd nemen voor reflectie. Absoluut. De democratie werkt ook niet omdat we met verschillende standaarden werken. Van bedrijven vragen wat een, van mensen vragen wat ander. De een moet wel belasting betalen, de ander hoeft het niet. Absoluut. Absoluut. Wat nog? Misschien van de jongeren ook het? De democratie werkt heus niet omdat de macht zegt vaak dingen die ze dan vervolgens helemaal niet doen. Absoluut. Ze doen hele andere dingen die we helemaal niet gezegd hebben als volk. Of niet gestemd hebben, absoluut. Heel goed. De democratie werkt niet omdat de dingen die prioriteit hebben niet per se de dingen zijn die het meest dringend zijn. Dus wat belangrijk is en wat dringend is niet altijd hetzelfde. Zoals het milieu. Ja, nou, we moeten over een tijdje echt wel even er wat aan doen hoor, maar ik heb nu eerst een borrel. Wauw. Nee. Ja, nee. Dat is een hele goede impressie van, we weten allemaal van wie. Ja. De democratie werkt niet omdat de mensen met de minste toekomst de grootste stem hebben en mensen met de meeste toekomst eigenlijk niet mogen stemmen. Klopt, absoluut. De democratie werkt niet omdat... wat kan ik nou zeggen? Rustig. Even ademen, even opnieuw. Ja, waarom nog niet, jongens? Zeg maar. Waarom werkt de democratie niet? Voilà, ze weten het alweer terug. De democratie werkt niet omdat zetels belangrijker zijn dan inhoudelijke dingen en iets voor de aarde of voor de wereld doen. Absoluut. Liever naar Ikea dan naar de aarde. Absoluut. Zetels. Zetels. Ja. De democratie werkt niet omdat we heel erg bezig zijn met morgen, maar de stip op de horizon niet over 30, 50 of 500 jaar hebben gehad. Korte termijn denken, absoluut. De democratie werkt niet zolang een door ons gekozen premier Rutte handjes schudt met ene Bolsonaro. Kijk, voilà. Heel specifiek. Wat nog? Waarom werkt hij nog niet? Kom maar. Wie weet, we mag. Hè? En wie niks weet, die blijft gewoon rustig staan. Heel goed. De democratie werkt niet omdat hij het liefst op zijn gat zit. Als men het liefst op zijn gat zit. We zijn lui met z'n allen. We houden ons in. Heel goed. Wat nog? Lekker bezig, Spartanen. Kijk maar naar die Atheners. Moet je kijken wat we voor glimlachs nog steeds op hun gezicht hebben. Alsof dat ze het beter weten. De democratie werkt niet omdat de meeste mensen in een soort bubbel zitten van zelfgenoegzaamheid en niet de moeite nemen om na te denken over wezenlijke dingen van de wereld. Kijk, voilà. Heel goed. Dat is het, Spartanen. Kijk, daar komt nog. Nee, mij mag. De democratie werkt niet
Omdat er is een verschil tussen sympathiek zijn en empathisch zijn. Dus je kunt wel luisteren om te reageren. Bijvoorbeeld naar minderheden die ergens moeite mee hebben. Zwarte Piet. Maar je kunt ook luisteren om te begrijpen. En dat bedoel ik met sympathie en empathie. Dus van, oh ja, ik snap wat je zegt. Nee, je moet horen wat ik zeg. Psychopaat kan ook sympathiek zijn, hè? Ja, dat kan, zeker. Dat zien we regelmatig. Voilà, heel goed, heel goed. Sympathie en empathie, een hele mooie. Ja? Nog iemand? Mag ook zijn iets dat je zelf niet vindt, maar dat je hoort van je buurman of je voetbaltrainer of mensen in je straat die zegt van, dat moeten de Atheners ook horen. De tijd is bijna op, hè? Denk even na wat je nog wil zeggen. Niemand, Leeuwarden? Ik zie ze nadenken. Kijk, nee, ja, geen probleem. Religie is niet iets voor in de regering. Religie, regering, 2 verschillende dingen. Religie, regering, begin met hetzelfde, eindigt met iets anders. Heel goed, heel goed. Jongeman, nee, ga maar. Niet twijfelen, durven zijn. De democratie, ik sluit aan, de democratie werkt niet omdat soms inderdaad geen scheiding is tussen kerk en staat, maar de democratie werkt ook niet omdat we soms niet voldoende scheiding hebben tussen markt en staat. Heel goed. We moeten meer scheiden tussen macht en staat, kerk en staat. Heel goed. We hebben tijd nog voor 1. Kijk, een laatste. Van de jonge mensen die verplicht zijn door school. Ook een mening. Dit komt in verslag, hè? Nee? Jullie hebben geen mening over niks? Oké, stop even Spartanen, dankjewel. Heel wacht. Atheners. Jullie hebben dit nu, hè? Jullie hebben dit... Is dat Fries voor... Ja, Lucas, zeg eens. Nee, begrijp je? Ja, hè? Oké. Lieve Atheners, je hebt dit nu aangehoord van de Spartanen. Wie wil hierop reageren? Meneer, vertel. Nou, ik wil alleen maar even zeggen dat de democratie wel werkt. Omdat iedereen kan zeggen wat hij hier zegt. U zegt dus eigenlijk... En dat vind ik hele grote waarden. Dus en dat vind ik dat democratie top is in Nederland. Dus u zegt eigenlijk het feit dat al deze mensen kunnen zeggen en niet zeggen wat ze willen, laat zien dat democratie werkt, zegt u. Precies. Wauw, daar hebben we zelf nog nooit over nagedacht door deze oefening kozen. Heel goed, heel goed. Wat nog? Welke reacties hebben jullie nog? Je hebt dit allemaal gehoord en niet gehoord. Wat reageert u hierover, Atheners? Jongeman? Wat je in ieder geval kunt zeggen is, wat wel vaker wordt gezegd over de democratie, het is het minst slechte systeem. Dus daardoor kun je er ook heel veel kritiek op hebben. Oké, dus eigenlijk is het minst slecht dat je kan er veel kritiek op hebben, maar eigenlijk doordat je er veel kritiek mag op hebben, toont aan dat het minder slecht is dan bijvoorbeeld plekken waar je het niet mag hebben. Oké, heel goed. Jullie 2 glimlachende mensen die de hele tijd aan elkaar zaten, nog iets te zeggen daarover? Ja, ik zag het wel. Nou, het is best wel heel mooi dat natuurlijk het systeem in principe heel goed werkt. Maar als je dan luistert naar wat er allemaal voor commentaar, er zijn er best nog wel heel veel verbeterpunten. Best veel verbeterpunten. Ja, wat een mooi ding dat u dat nu toevallig zegt. Hè? Nou, ik vond het ook heel mooi dat jullie zo begonnen met de geschiedenis. Dat eigenlijk zeg maar in de oertijd, of heel 40.000 jaar geleden, hoe het begon, zeg maar, dat die waarden waren luisteren. En dat wij het vooral heel veel hebben over dat je je dingen kunt zeggen. Dus dat vond ik best wel een switch die we weer kunnen maken. Dat we beter naar elkaar luisteren. Heel goed. En wat die meneer ook zo net zei van dat punt. En dat we inderdaad, de Asti. Ja? Dat hij zo, sorry. Atsi, maar dan... Nou, dat hij zo mooi het geheel wilde omvatten. Dus zeg maar, en met de natuur samenleefde. Dat ze wisten dat ze gewoon inderdaad een soort geheel waren waar zij onderdeel van uitmaakten. En wij zijn heel erg met onszelf bezig. Dus als wij ook weer gaan meer kijken van, wij bestaan ook uit een geheel. En niet alleen met de straat waar je woont, het land waar je woont. Maar ook de natuur waar je gewoon afhankelijk van bent. Ja, dus dankjewel voor het samenvatten van onze voorstelling. En het feit is eigenlijk, nee, maar heel goed. En een compliment, want je hebt geluisterd. Maar u zegt eigenlijk, we moeten meer luisteren naar elkaar. En we moeten meer weten dat we deel van een geheel zijn. En we hebben verbeterpunten. En laat dat nu toevallig net het laatste deel van deze voorstelling zijn. De verbeterpunten. Maar eerst een applaus voor al deze Spartanen die meegedaan hebben. Dankjewel. Je mag terug gaan zitten. Ga maar terug zitten. Je hoeft niet op dezelfde plek te zitten. Wie weet wie je tegenkomt. Hè? Ga maar uit het eiland. Ga maar, mensen altijd op dezelfde plek terug gaan zitten. Yes, als iedereen zit. De verbeterpunten. Een mooier bruggetje kon ik niet krijgen, want daar gaan we nu naartoe. En we gaan ook naar jullie luisteren. Ik stel jullie de volgende vraag. Maarten, mag ik even het scherm op de definitie? Ja. Tot nu toe
hebben wij dit verzameld in ons onderzoek. Dit zijn de meest gezegde dingen tot nu toe wat mensen zouden willen in hun ideale democratie. Als ze iets kunnen verbeteren. ja. Hè? Ja, Dus eigenlijk onze hebben we vraag gevraagd is aan nu- mensen, ja. wat kun je verbeteren? En dit is werd gezegd. Ja, als er één ding zou kunnen zijn wat je zou kunnen verbeteren aan het huidige systeem, wat zou dat dan zijn? Dit waren de antwoorden tot nu toe. Nu, onze vraag is nu voor jullie, bekijk het even goed en praat er eventjes over met z'n tweeën. Hebben we daar nog tijd voor? Ja, praat er eventjes over met z'n tweeën en dan komen wij zo bij u terug. En vraag u af, wat mist er misschien nog? Dan vul ik dat erbij. Of wat moet er groter, wat moet er kleiner? Ja? Ja, 2 minuten komen we zo bij je terug. Yo. Zo. Ja, u mag zo meteen roepen, wat moet er groter, wat moet er kleiner en wat moet er nog bij. Maar als u het er niet mee eens bent wat iemand roept, dan roep je boe. En is de boe luid genoeg, dan gaan we stemmen. Oké? Zeg maar, wat moet er groter? Even met de hand dat ik zie van, meneer. Goed geïnformeerd stemmen. Goed geïnformeerd stemmen. En het is dus heel goed, zeg het exact zoals het er staat, dan kan zij het makkelijker terugvinden. Goed geïnformeerd stemmen. Wat moet er nog groter of kleiner, meneer? Ja, ik vind focussen op welzijn, daar moet milieu bij. Milieu en welzijn. Focus op welzijn, daar moet milieu bij. Dus focus op milieu en welzijn. Oké? Dat moet wat erbij. nog? Dat moet erbij. Ja, meneer. Nou, ik vind dat er te veel focus in de samenleving is op ratio. Terwijl mensen eigenlijk besluiten nemen op hun gevoel. En dus hebben we ook instrumenten nodig om dat te kunnen. Bijvoorbeeld de kunsten. Oh, dat vind ik mooi. Maar hier staat geschiedenis, kunst, filosofie, meditatie verplicht op school. Is dat al genoeg? Ja, daar staat ook kunst. Ik vind meditatie, kunst en geschiedenis alleen al totaal... Totaal verschillend. Dus u zou graag iets willen toevoegen en dat is? Dan moet ik het heel kort zeggen. Hè. Minder focus op ratio, meer op gevoel, omdat mensen op hun gevoel beslissingen nemen. Dus meer focus op gevoel. Ja. En Ben je het toch daarmee eens, Goed vraagt die luisteren, vrouw? goed luisteren hadden we gezegd. Meneer, dat is zijn mening. Dus als hij dat voelt dat het niet juist is, dan is het niet juist. Dus eigenlijk meer focus op gevoel. Oké. Wat moet er nog groter, kleiner of tekort? Hij mag altijd boer roepen, hè. Wat moet er nog groter of kleiner tekort? Ja. Economische groei niet leidend, moet groter. Economische groei niet leidend, moet groter. Oké. Wat nog? Mag ook iets kleiner, groter, iets dat je mist nog. Milieu en welzijn moet groter. Focus op milieu welzijn, dan hebben we dus al eentje groter gedaan, maar je mag maar 1 keer eentje groter doen. Dus we kunnen niet 10 keer groter doen, per Hij is avond. veranderd toch? En Er niet groter was een geworden. nieuwe toegevoegd, hè? Maar- Ah, dan mag, jij moet hem groter, mevrouw wil hem groter, kijk. Ja. Hey, goed bezig, hè, jij. Punt. Ja, wat nog? Groter, ja, mevrouw. Minder invloed van bedrijfsleven op politiek. Minder invloed van bedrijfsleven op politiek. Kleiner. Kleiner. Nee, ik bedoel, Groter, dit want dat is minder, belangrijk. dus het moet Groter. groter. Het is Ja, minder, dus dus het moet Ik wil groter. minder invloed. Super helder uitleg. Ja, wat nog? Wat moet er groter, kleiner, wat ontbreekt er nog? Vertel. Wat mis je nog? Wat zeg je? Willen we democratie veranderen? Dan vind ik dit belangrijk. Ja.
Hier. Langere termijn, dat moet groter. Lange termijnvisie moet groter. Ja. Oké. Lange termijn politiek groter. Ja, mevrouw? En dan Toch? mag u zeker geschiedenis, kunst, filosofie en meditatie moet groter. Filosofie en meditatie zorgt dat je gewoon ook heel veel weet over jezelf en over anderen. En als je daarmee beter in je vel zit, kun je ook gewoon een betere persoon zijn voor de samenleving. Dus Voilà, ik vind dat best groter. wel heel belangrijk. Trouwens, eventjes de aanvulling op meneer. In Denemarken zijn ze nu begonnen met empathieles. Dus elke week wordt elke leerling verplicht 2 uur empathieles te doen. Dan leren ze zich inleven in de situaties van een ander. En het schijnt dat de geweld op school enorm gezakt is daarmee. Ik zeg maar, het is Denemarken, ligt ver weg, is niet zo. Goed, wat nog? Wat moet er groter, kleiner? Meneer. Ik vind een representatie, zou ik presentatie van willen maken. Betere representatie? Iemand anders representeren, dat kan niet. Nou, maar dan gaan we het toevoegen. Toevoegen dan. Dus Ja. een betere presentatie van de bevolking. Dus Betere- eigenlijk dat mensen zich kunnen überhaupt presenteren. Dat vind ik een mooie. Betere presentatie van de bevolking. Meer zorg- Mevrouw. Ja, goed, dit is... Meer- sorry, mijn mevrouw zat er al... Nee, mijn fout. Je hebt gelijk. Nee. Meer zorg voor klimaat natuurlijk. Meer zorg Groter. meer zorg voor klimaat? Groter. Loop je nog mee, Staar? Oké, Ja. mevrouw. Ja, er staat vormgegeven, al op school democratie leren, maar ik vind dat je dat wel meer moet toepassen, ook met kinderen zelf. Want je leert vooral op school van heel goed te luisteren en volgen. En zodra je een eigen stem hebt of je hebt een andere Word je mening, naar beneden gedaan. dan moet je altijd Ja. gewoon je mond Dus houden en eigenlijk leren democratie luisteren. doen. Ja, je moet het doen met elkaar. Voilà. Gewoon vanaf Oké. jongs af aan al. Vanaf jongs af aan democratie doen. Gaan we toevoegen. Jij me... Stemrecht vanaf je 12e en op school dat helemaal mee begeleiden. Want autorijden leer je ook niet aan een boekje. Stemrecht vanaf je 12e. Dat is sowieso. Ja. Maar vrij leer je ook niet uit een boekje. Oh, ik En hoor toch zijn daar hier een geen paar lessen. boes. Ik hoor hier een paar boes. Ja, wie is het er niet mee eens? Zijn er mensen die eens? 1. Mag je... Ik hoor niet zoveel. Met het stemrecht vanaf je 12e? Ja, stemrecht vanaf je 12? Nee? Nou, dat lijkt me niet zo'n goed idee, want je kunt niet eens verantwoordelijk je kleedgeld uitgeven. Oké, nou goed, geen probleem. Dan gaan we stemmen. We Wie stemmen. zegt er, we gaan stemmen. Wie zegt er stemrecht vanaf je 12? Ja. Wie zegt er nee? Wie onthoudt zich? Rood, groen, blauw. Groen-blauw. Stemrecht vanaf je 12. Allemaal. Hoe dat haalt zeker niet de 50%. Heerlijk. Heel veel rood. Nee, Ja. het is echt 25% Sorry, jongens. is voor. Sorry. Oké, de tijd is op. Stop. Tijd is op. Tijd is op. Ik ben niet democratisch namelijk. Tijd is op. Goed. Oké. We gaan nou, als je straks nog iets hebt, mevrouw, kun je altijd zeggen, want dat gaat zij doen. Maar we moeten door. Want sommige mensen hebben de aandachtspannen van de goudvis en dat is nu al klaar. Oké, goed. Lieve mensen, we willen namelijk normaal gezien in een postmodern theater zouden we nu stoppen en zouden zeggen, we hebben geen idee hoe de wereld moet. Jullie ook niet, ga maar naar huis. Dat is hoe dat theater 10 jaar is geweest. Wij zijn gelukkig metamodern in onze theaterbeleving. Dus dat wil zeggen dat we met concrete voorstellen komen hoe die democratie zou verbeteren. Alleen zeggen we niet wat er beter is dan een ander. Het is voor u te inspireren, toch Eva? Ja, wij hebben ons inspiratie gehaald bij Participedia. Dat is een website waar alle initiatieven en voorslagen, wil ik nu zeggen, want dat is Duits, voorstellen. Dat was vorige week dus in Duitsland. Voor alle initiatieven en voorstellen om de democratie te updaten, die zijn daar in kaart gebracht. Maar vooral kijken zij, die wetenschappers, of er al mensen al zich aan hebben gesloten bij een initiatief, of het al resultaten heeft geboekt, nou, en zo verder. En zoals je kunt zien, over de hele wereld zijn mensen ermee bezig om de democratie te updaten. Ja, deze website wordt gerund door meer dan 20 universiteiten die samenwerken. Is ook volledig open source. En er staan meer dan 2000 initiatieven op. Dat was ietsje te veel, vonden wij, om dat allemaal aan u te zeggen zo. Dus we hebben gekeken, kun je die ook categoriseren, deze 2000? En ja, natuurlijk kan dat. Kijk maar, we hebben 6 categorieën waar op dit moment de verandering en de verbetering van de democratie in plaatsvindt. Wat wij nu gaan doen, speciaal voor u, is per categorie 2 voorbeeldjes geven. Waarom 2? 1 lijkt de waarheid en er bestaat geen waarheid. Dat hebben we wel geleerd in het postmodernisme. Maar 2 voorbeelden. Ja? Dat voor de snelle tellers, dat zijn 12 voorbeelden om u te inspireren. Sommigen zullen u meer inspireren dan anderen. Als iets zo niet inspireert, laat het niet merken. Denk aan iets leuks. Ja? Oké. Goed. We gaan u er 12 geven. Sommige zijn al in het begin van hun, andere zijn al verder uitgewerkt. En we beginnen bij Saar. Yes. Mijn eerste categorie is een betere afspiegeling. Het is hier vandaag ook al een paar keer gezegd. Iedereen zou zich vertegenwoordigd moeten voelen door onze politieke organen, maar dat is nog steeds niet zo. En een van de initiatieven die daar al een verandering in aan het brengen is Vote for a Woman. Wellicht heeft u er al van gehoord, want het heeft een groot verschil gemaakt bij de Europese verkiezingen. De Nederlandse delegatie telt nu 46% vrouwen en dat was de vorige keer maar 32% vrouwen.
Onder meer dankzij Vote for a Woman. Nu, hoe werkt het? Heel simpel. Stem op een vrouw, maar wel een vrouw die lager op de lijst staat. Want er zijn nog steeds mensen die heel goed bedoeld stemmen op de hooggeplaatste vrouw, maar die haalt het meestal sowieso toch. Dus wat is wijsheid? Om vooraf de peilingen in de gaten te houden en zie je dat jouw partij bijvoorbeeld gepeild wordt op 5 zetels. Als er dan een vrouw staat op nummer 7, als we haar massaal onze voorkeurstemmen geven, dan geven we haar de kans om eigenlijk omhoog te springen en de plaats in te nemen van, ik noem maar iets, een oude, grijze, witte man. Grijs en wit. Een grijze, witte man. Nu, op die manier maken we dus onze parlementen eigenlijk veel diverser. Een tweede initiatief is loting. Werd daarnet ook al geroepen en dat is heel omstreden, maar tegelijk wordt er overal ter wereld op dit moment met loting geëxperimenteerd. Het is echt ongelooflijk hoeveel voorbeelden ervan zijn. Ik geef 1 voorbeeld uit België, uit de Oostkantons, dat is het Duitsstalige gebied van België, die hebben we daar ook, Duits sprekenden. Daar zetelen momenteel 24 door het lot gekozen burgers in het parlement. Zij hebben een mandaat van 1,5 jaar. Zij krijgen daarvoor betaald. Zij mogen mee oplossingen bedenken, mee de agenda bepalen en tegelijk ook het werk van de andere gekozen politici controleren. Ja, want de politici zijn er zelf ook nog steeds, maar Ja, dit is een eigenlijk een aanvulling. foto. Hier zie je politici en burgers door elkaar in het parlement zitten. Ja, dus het is deels... Wat hè? Wat is het percentueel gezien? De helft. 24. Ja, dus 50% door het lot gekozen burgers, 50% gekozen beroepspolitici. Ja, 50-50. Nu in België is bijna iedereen politicus, dus in die zin, maar goed toch. Ja. Maar het is ook belangrijk om te zeggen dat die 24 burgers ook in nauw contact staan met een veel bredere burgerraad, zodat uiteindelijk heel veel van die mensen vertegenwoordigd worden in het parlement. Leuk om te weten, hier in Friesland hebben we iets soortgelijks. Het is voortgekomen uit de dorpentop, dat was in 2016. En tegenwoordig bestaat zoiets als de burgertop. De eerste bijeenkomst is in september, dus zoek het even op, het is echt interessant. Ja, voor de mensen die denken, wanneer september, dat is nu. Ja. Oké, tweede categorie is tussen de mensen. De categorie tussen de mensen, die mag ik doen. En mijn eerste voorbeeld is de dialoogcirkel. Het idee van tussen de mensen is dat wij zelf ook wel degelijk tot oplossingen kunnen komen. We hoeven niet altijd te wachten op politici. De dialoogcirkels is uit Zweden. Het idee is eigenlijk heel simpel. Ik geef gelijk een voorbeeld. Leer elkaar eerst kennen voordat je een plan maakt. In Zweden was er een stadje, daar hadden ze echt een heel slecht kinderopvangsysteem. Iedereen was aan het klagen. De gemeente zei, kom zelf met een voorstel. Wij komen er niet uit. Dus dan krijg je een door de gemeente betaalde, neutrale mediator. Die gaat allerlei soorten ouders uit dat stadje uitnodigen. Dus van verschillende culturen, afkomsten, sociale klasses. Die leren elkaar eerst kennen, gedurende een paar sessies. En dan pas gaan ze praten over een nieuw kinderopvangbeleid, bijvoorbeeld. Resultaat, je opvangbeleid is veel meer gelaagd, want je weet waar iedereen mee bezig is. Dit stadje heeft een kinderopvangbeleid dat nu in Zweden wordt uitgerold. Zo goed is het in werking gesteld. En sowieso in Zweden is 1 op de 2 Zweden lid van een dialoogcirkel. Dus daar is het gewoon standaard. Mijn tweede voorbeeld dat ik heb ik zelf genoemd nuancering door visualisering. En het komt uit Taiwan. Het is eigenlijk heel simpel. Wij vragen nu vaak aan mensen, ben je voor of tegen? Mensen roepen dan iets, ja of nee, en dat is het. Maar niemand vraagt, waarom ben je voor? Waarom ben je tegen? Ja, nee, dat is niks. En dat kwam in Taiwan, hadden ze een wet, alcohol online verkopen, ja of nee. 50-50. Een jaar lang, 50-50. Ze kwamen er niet uit. Toen hebben 2 jonge studenten, het zouden gewoon jullie 2 kunnen geweest zijn, die hebben toen bedacht, weet je wat we gaan doen? We gaan aan de mensen vragen, waarom ben je voor? Waarom ben je tegen alcohol online? Wat bleek? De ene zegt, ik wil niet dat mijn kinderen eraan kunnen komen. De ander zegt, ja maar niet, ga mijn slijterij failliet gaan, noem maar op. Resultaat, de gemeente of de overheid kreeg al die tegenspraak. Die dacht, ja maar wacht eens, hier kunnen wij makkelijk iets aan doen. Dit kunnen we makkelijk vaststellen. Dus ze konden dan een wet maken door gewoon te luisteren die 3/4 van de meerderheid kreeg en gewoon gepasseerd werd. Ik geloof, door puur te visualiseren waar mensen voor of tegen zijn en waarom, we veel meer wetten kunnen maken waar we allemaal het gevoel hebben, yes, er wordt naar ons geluisterd. Mijn eerste categorie gaat erover dat we veel betrokkener moeten kunnen kiezen. We stemmen nu alle 4 jaar op 1 partij, zonder dat we echt gaan over de inhoud of bijvoorbeeld op een deelaspect kunnen kiezen. Daarom wil ik jullie het volgende voorstellen. Thema stemmen. Het is al even langsgekomen, thema stemmen. Want eigenlijk ben je nooit met alle standpunten van het partij het eens. Daarom stem op ideeën. Dus je staat in je stemhokje en in plaats van 1 stembrief waar je op 1 partij kunt kiezen, heb je nu 10 stembriefjes voor 10 verschillende thema's. Dus jij kan dan de partij uitkiezen die jij bij dat thema vindt passen. Dus bijvoorbeeld op onderwijs kies je dan voor de ene partij en op mobiliteit kan je dan een hele andere partij kiezen.
Op deze manier kan je je keuze dus veel meer verfijnen en ben je niet zoals nu gebonden aan één politieke kleur. En moeten ook partijen zeggen wat ze doen voor dat thema in plaats van één briefje Precies. met gewoon alle Marokkanen buiten. Zeg maar. Oké, precies. Thema stemmen is momenteel nog helemaal niet gangbaar in ons systeem, maar de voorstanders laten zich steeds luider klinken. Rudy van Belkom is een groot voorstander. Uit Oorschot komt deze beste man. Hij heeft een petitie en je kan je er nog bij aansluiten. Liquid Democracy. Ja, je hebt de vraag. Jij wilde nog iets vragen. Het is nog de vraag is, hoe vaak stem je dan? Nog steeds 1 keer in de 4 jaar. Het is in ontwikkeling, dus de frequentie daarvan wordt volgens mij nog niet behandeld, Nee, de frequentie is voorlopig hetzelfde, alleen dat mensen eigenlijk stem je op een programma in plaats van een partij. Dat is het idee. En nog 1 keer om de 4 jaar, omdat tegen dat je je programma hebt uitgevoerd, dan ben je weer 4 jaar verder, is het idee. Ja. Ik heb Rudy geïnterviewd. Namelijk. Er kan ook een thema bij komen. Ja, maar Zeker. daar ga je weer stemmen. Zeker. Dat is het voordeel, hè? Ja. Thema, stemmen. Liquid Democracy, mijn volgende voorbeeld. Je zit bijvoorbeeld in de trein en je krijgt een berichtje op je telefoon dat er binnenkort in jouw gemeenteraad gestemd gaat worden over het wel of niet aanleggen van een parkeerplaats. Als je niet aan de stemming deel wil nemen, dan zeg je ik doe niet mee. En vervolgens kan je de vertegenwoordiger kiezen die jij jouw stem geeft. Druk je op het ja, ik doe wel mee, dan krijg je een link met alle desbetreffende informatie. En een paar weken later kun je dan ook eenvoudig via je telefoon stemmen. Liquid Democracy is daarmee een vorm tussen directe democratie en representatieve democratie. Op deze manier betrek je de burger op een veel regelmatigere manier en verhoog je de directe democratie. Liquid Democracy wordt in het bedrijfsleven momenteel al heel veel gebruikt ter besluitvorming. Maar de volgende stap zou natuurlijk zijn in de politiek. Ja, vooral de lokale politiek zou natuurlijk heel fijn zijn voor simpele beslissingen. Goed, we zijn halverwege. Ik hoop dat er al iets inspirerend tussen zat. Ik zie heel veel blije gezichten, soms zelfs euforisch van sommige mensen. Maar voor zij die zeggen, ik heb nog niks gevonden, don't worry, we gaan weer naar Saar. Ja, dit was de helft. De leukste helft komt nu. Mijn volgende categorie is grondbeginselen van nu. Dat wil zeggen, als we echt een inclusiever en rechtvaardiger samenleving willen, dan moeten we zorgen dat ook onze basisprincipes, onze wetten, onze rechten, dat die ook kloppen. Ik was er nu zelf niet opgekomen, maar het klopt wel. Een eerste voorbeeld is de universele verklaring van de rechten van de mens. Die is 70 jaar oud en daar is in 70 jaar tijd nog nooit iets aan veranderd. Enerzijds moet ik zeggen, dat stelde mij gerust, want ik dacht, er zijn nog vaste waarden, kom er niet aan, de rechten van de mens. Maar anderzijds is de wereld natuurlijk niet stil blijven staan. Het klassieke gezin is al lang niet meer de hoeksteen van de maatschappij en er staat in de verklaring niks over samengestelde gezinnen, over homorechten, over genderfluiditeit. 70 jaar geleden was er ook geen internet, geen smartphones, dus er staat uiteraard niks in over bescherming van privacy, over data, dat soort dingen. Een rechtsfilosoof van de Universiteit van Amsterdam is begonnen met een voorstel voor een update van die universele verklaring. Zij heet Irene Rosenthal. En zij heeft aan heel veel mensen gevraagd om voorstellen te doen. En daaruit zijn uiteindelijk 20 nieuwe rechten gekomen. Mijn favoriete recht is getiteld Het recht op een geweldloze relatie. Zij heeft die voorstellen neergelegd bij de Nederlandse regering om te vragen of zij dat willen toevoegen aan de oorspronkelijke lijst. Dus ze gaan geen rechten schrappen, maar wel toevoegen. Ja, en het recht op privacy noemen ze het recht om vergeten te worden. Vond ik ook een hele mooie, toch? Ja, goed. Absoluut. Jouw tweede voorbeeld? Tweede voorbeeld is het schrijven van de grondwet. Zelf schrijven van de grondwet. Dat is al gebeurd in Ierland, maar een recent voorbeeld is IJsland. Na de financiële crisis in 2008 dachten de IJslanders, als dit kan, als de rijken hiermee weg kunnen komen en de armen draaien ervoor op, dan is er iets fundamenteels onrechtvaardigs aan de hand. Wij gaan zelf als bevolking een nieuwe grondwet schrijven. Nu, hoe doe je dat met een heel land? Eerst werden er 1000 burgers geloot en die hebben samen de waarde bepaald waaraan een nieuwe grondwet dan zou moeten voldoen. Vervolgens werden 25 burgers uitgekozen die 4 maanden de tijd hebben gekregen om die waarden om te zetten in heel concrete wetten. En het mooie is, elk weekend werd die concepttekst online gezet voor feedback van de rest van de bevolking. Uiteindelijk is die nieuwe grondwet goedgekeurd in een referendum door meer dan 2/3 van de IJslanders. Ja, fantastisch, leuk, hè? Ja, maar, nu komt het, maar... Ja, het slechte deel van het verhaal is dat de wet nog steeds niet is aanvaard door de machthebbers in IJsland, want er staat natuurlijk in dat zij minder macht krijgen. Ja. Nu, de initiatiefnemers geven het niet Nee. op, de strijd. En je kan dit volgen op onze documentaire die gratis online staat, want zij waren er toen ze die grondwet hebben afgegeven aan de politici. Er is nu een nieuwe premier in IJsland die wel dit wil gaan aanvaarden. Dus spannende tijden in IJsland voor de mensen die daar mee bezig willen zijn.
Eva. Goed, mijn laatste categorie. Het is al even langsgekomen, democratie moet eigenlijk al van kinds af aan. Want het is bewezen dat hoe beter je begrijpt hoe democratie werkt, hoe meer je er ook voor wilt inzetten. En om dit een beetje op een leuke en gezellige manier te doen, zijn er bijvoorbeeld allerhande democratische spellen ontwikkeld. Om kinderen op interactieve manier de waarden en vragen van onze tijd te laten kennen. Wij hebben er samen eentje besteld en gespeeld. Het eiland. Het eiland. En nou ja, je raadt het al, we zaten samen op een onbewoond imaginair eiland. En we moesten allerlei dilemma's oplossen. Bijvoorbeeld, hoe lang wil je zorgen voor een zieke saar? Hoeveel van je visvangst ben je bereid om te delen met onbekenden die zomaar komen aanzwemmen? Wil je de leiding wel geven aan Lucas de Man? Wie weet. En hoe lang? Ja, en hoe lang? Ja. En vooral natuurlijk, hoe kom je hier samen uit? Eén klein advies, vooral spelen, maar zonder alcohol. Ja, sommige mensen denken dat dat om te winnen is en die kunnen niet tegen een verlies. Oké, goed. Goed, ander voorbeeld. Ja. Scholen, ander voorbeeld. Eigenlijk... Ik wat jij zei, hè? Wat jij zei. Het is eigenlijk al, bijna geen enkele school heeft tegenwoordig niet een leerlingenraad. Heeft hier iemand vroeger in de leerlingenraad gezeten, of nu? Ja. Kijk. Hadden jullie veel invloed? Nee, ik zie hier ook een schuddende nee, ook een nee. Ik kan me niet Je kan niet eens meer herinneren zelfs. Nou, dan weet je het wel. Dan heb je weinig invloed gehad. Precies. Maar er is een groeiende trend dat leerlingen heel graag willen meedenken over welke lessen er gegeven worden, in welke vorm dat gebeurt, hoe het schoolbudget besteed wordt, hoe ze geëvalueerd worden. Nou, ga zo maar door. In Ecuador bijvoorbeeld is er sinds 2015 de Watchdog Clubs. Elke school in het basisonderwijs heeft een klein groepje leerlingen dat de kwaliteit van het water, het eten en de hygiëne in de gaten houden. Is die kwaliteit, komt dat te laag, dan stappen ze samen naar de leiding en zoeken ze naar een oplossing. Kortom, democratie, daar moet je niet alleen les over geven op school, je moet het daar ook gewoon al doen. Voilà, we komen bij de allerlaatste categorie. Als ik nog niks interessants heb gehoord, dan komt het absoluut nu. Want, dames en heren, de categorie heet meer dan de mens alleen. Het zijn verschillende mensen hier al gezegd, de natuur is er ook. Wij zijn niet alleen maar de alleenheersers over deze planeet. 2 voorbeelden heb ik meegegeven. 1, hier heel dichtbij, de ambassade van de Noordzee. Misschien kent u het, van de Parliaments of Things. Vind ik fantastisch. In Den Haag is er een ambassade voor de Noordzee. Wordt gerund door burgers en juristen, vrijwillig. En die houden zich bezig met alle rechten van wat er in en rond de Noordzee gebeurt. Ze doen dat op congressen, vergaderingen, meetings. Maar ook, zij starten rechtszaken tegen zij die de Noordzee aanvallen. Ik geef 1 voorbeeldje tegen Shell overlaatst. En Shell heeft toen verloren en mag nu betalen naar de Noordzee. Dat vond ik dan een grappig beeld, dat dan een vis dan waarschijnlijk alles in ontvangst gaat nemen. Maar dat bleek niet waar te zijn. Goed, ten tweede en laatste voorbeeld van deze reeks is eco-mapping. Misschien bekend. In België hebben we dat gedaan met 20.000 mensen onder het project Curieuze Neuzen. En dat was rond luchtkwaliteit en vervuiling. Het grote probleem is, je bent met een paar wetenschappers, je hebt geen geld en geen tijd en geen middelen om overal de luchtkwaliteit voor te gaan meten. Maar als 20.000 mensen een luchtmetertje aan hun deur gewoon hangen en elke dag braaf de data doorsturen, dan kan je plotseling zien hoe het echt staat met de luchtkwaliteit. In België was dat gênant, uiteindelijk bleek het te zijn, want veel bedrijven die maken iets vuil, maar dat zie je pas 100 kilometer verder. En hoe ga je dat ooit doen als je dat niet kunt meten? Dus heel veel rechtszaken hebben geleid tot heel veel boetes, hebben geleid tot betere luchtkwaliteit in België. We hebben hier een plaatje van India gedaan, want ze hebben daar gewoon met 2 miljoen mensen dat gedaan, in plaats van wij met 20.000. Omdat het gewoon overal in de wereld is men aan het zoeken dat burgers mee kunnen kijken hoe gaat het met ons milieu. Goed, jullie hebben nu kennis gemaakt met deze 12 initiatieven, waar momenteel dus al aan gewerkt wordt. Hè? Die 12 initiatieven kun je weer onderverdelen in de 6 voorgestelde categorieën. En onze vraag aan jullie is nu, welke van deze 6 categorieën zou je het meest voor willen inzetten? Misschien zijn er meerdere die je wel aanspreken, maar desalniettemin de vraag, welke van deze 6 zou je het meest voor willen inzetten? Ja. Denk er heel even over na en ondertussen wil ik heel graag mijn kaarten weer terug. Als je even de kaartjes geeft. Als je ze nou even soort van naar het midden geeft en dan naar voren. Ja, even dan, naar voren. Yes. Heel goed samenwerken, jongens. Oké, en wat we gaan doen, en ik heb jullie steun daarvoor bij nodig, jongens. Dank je. Jullie mogen opstaan en we gaan even de banken een beetje aan de kant doen. Dus een beetje naar achter. Een beetje de banken daar. Even de glazen weg. En als jullie even willen helpen, jongens, banketjes gewoon op elkaar zetten, zo. Voilà, op elkaar. Huppakee, zo omdraaien. Voilà. Voilà, deze ook. Zoveel mogelijk naar achter, dan een beetje plaats hebben, jongens. Heel goed.
Ja, en die nog een beetje weg, alsjeblieft. En kom maar voor de banken staan, lieve mensen. Kom maar voor de banken staan. Oké. Kom maar voor de banken staan. Kom maar. Heerlijk. Ik vind vooral die verlegen mensen het leukst. Kom maar naar voren. Tot ze 7 bier op hebben, dat is helemaal anders. Ja, kom maar naar voren. Goed, Saar. Ja, mensen die zich willen... Nee, staat aan. Ja, hoor je me? Ja. Mensen die zich willen inzetten voor de categorie een betere afspiegeling, die mogen nu hier rechts van mij komen staan. Dus als je dat niet wil, staan even weg, hè? Dus mensen die zeggen, je mag maar 1 kiezen. Ik ga misschien niet Mijn voor de televisie rechterhand. staan even. Ja, betere afspiegeling, de gele categorie. Aan mijn rechterhand. Ja, heel Mensen goed. die zich willen inzetten voor democratie gebeurt tussen de mensen, oranje categorie, mogen aan mijn linkerkant komen staan. De dialoogcirkels, nuancering door Ja. visualisering. Mensen die dat willen doen, heel goed. En dan bij Lucas. Mensen die zich willen inzetten voor betrokken kiezen, meer betrokken kiezen, die mogen aan deze kant komen staan van mij, ook mijn rechterkant genoemd, meer betrokken kiezen. Bijvoorbeeld thema stemmen, liquid democracy, dingen zoals dat. En mensen die zeggen voor het de grondbeginselen van nu, wet veranderen, universele verklaring van de rechten, mogen aan deze kant komen staan. Ja, heel goed. Oh, wauw, kom maar bij mij, heel Dat goed. zijn er best wel veel, hè? Mensen die zich willen inzetten voor democratie moet van kinds af aan mijn rechterhand, alstublieft. En de mensen die zich willen inzetten voor democratie is meer dan alleen de mens aan mijn linkerkant. Ja, maar ik ga dan toch, sorry, want ik ga dan toch nog deze categorie doen. Voilà, hier bij de cameraman. Mensen die zeggen, ik sta nu wel ergens, maar eigenlijk zou ik mij voor niks willen inzetten, die mogen hier komen staan. Mensen die zich... Je mag sowieso wisselen. Voilà, wil er iemand zich nergens voor inzetten? Dames? Nee? Niemand? Iedereen? Wauw, wat goed. Oké, Saar. Ja, meneer, u bent komen staan bij een betere afspiegeling. Mag ik vragen waarom? Kunt u dat kort zeggen? Nou, omdat een heleboel mensen zich niet gehoord voelen. En als dat het geval is, dan is de afspiegeling dus niet correct. Helder, dank u Heel wel. mooi. En mag ik iets vragen? Jij bent hier nu komen staan bij Tussen de Mensen. Waarom? Ja, dat thema kiezen, dat vind ik wel heel fijn, omdat je dan meer keuze hebt en dat je gewoon verschillend heel goed kan kiezen. Ja, dan kan ik meer kiezen. Zoiets wil ik, dat wil ik. En zelf je programma samenstellen. Precies. Heel goed. Ben ik hier ook nieuwsgierig? Mag ik jou vragen, waarom ben je hier komen staan? Nou, ik wil eigenlijk meer dingen uit verschillende categorieën, maar dat kon niet. En daarom dacht ik van, nou, ik ben het eigenlijk wel eens met natuur. En ik vind dat daar nu als eerste iets mee gedaan moet worden, omdat we daar nog het langst mee moeten leven. We moeten nog het langst met de natuur. Dankjewel. Saar? Ja, mevrouw, u bent gaan staan bij democratie gebeurt tussen de mensen. Mag ik u kort vragen waarom? Nou, dat vooral die visualisering leek mij zinvol. Van je kunt alleen ja of nee zeggen, maar als je nou eens weet waarom. Ja, niet alleen ja of nee, maar waarom? Ja, dank u. Ik moet zeggen, dit is de grootste groep Nederland die we al gehad hebben voor de grondbeginselen vanaf nu. Weet je dat? Ja. In Duitsland renden ze er naartoe Zeker, eigenlijk. ja. En in België stond er bijna niet. En Nederland heel weinig, tot nu in Leeuwarden. Mag ik iets vragen aan jou, want jou heb ik nog minst gehoord. Waarom wil je de grondbeginselen van nu aanpakken? Ja, nou, ik ben Engels. Dus ik heb de afgelopen jaren wel zien wat gebeurt als je geen stevige grondwet hebt. Dus ja, het is daardoor. Nee, dat is heel erg duidelijk. En I'm so sorry for your country. But it's gonna be okay. We're gonna buy it anyway, so it's okay. En dan ben ik hier ook nog benieuwd. Ja. Mag ik jou vragen, waarom ben je hier komen staan? Nou, er stond bij democratie in scholen. Dus als ik me inzet, dacht ik van, oh, daar zou ik wel iets mee kunnen. Je kan wel iets met de scholen. Precies, als ik mezelf moet inzetten, dan is dat iets waar ik me wel thuis bij voel. Helder, dankjewel. Actief. Zeg, en er is dus voor het eerst sinds lange tijd nog een keer niemand hier komen staan. Ja. Want in Duitsland waren er ook altijd een paar die dan een mening hadden. En iedereen, niemand hier. We hebben in Nederland, vond ik heel mooi, een man. En die kwam hier staan en die zei, ik ga hier staan, want ik wil niet moeten toegeven als jullie over 3 jaar terugkomen, dat ik niks gedaan heb. Dus ik ben blij dat jullie allemaal zoiets hebben van, wij gaan aan de slag. Fantastisch, fantastisch. Goed, lieve mensen. Voordat we afronden, want we gaan afronden, je mag een beetje naast mij komen staan zo, heb ik nog 1 vraag. Laatste vraag. Wie hier voelt zich nu vanavond niet gezien of gehoord? Wie voelt zich niet gezien of gehoord, die mag hier bij mij komen staan. Jij? Oh, dan ga je weg. Oké, nee, heel goed. Maar ik bedoelde eigenlijk voor mij, maar oké, maar dat maakt niet uit. Maar dat is goed, je mag bij. Je staat. Niemand? Oh, wat goed. Saar, jij komt hier staan.
Ja, ik kom hier staan eigenlijk niet voor mezelf, maar omdat ik het gevoel heb dat er misschien wel mensen zijn voor wie dat geldt, maar dat die mensen hier niet willen of niet durven te staan. Dus dan sta ik hier voor hen. Dat is mooi. En eigenlijk, terwijl ik hier toch sta, wil ik hier meteen staan voor iedereen die we vanavond niet hebben gezien of gehoord, omdat die hier niet zijn. Omdat ze niet mobiel zijn of er niet van wisten of niet houden van theater of het ticket niet konden betalen of de taal niet spreken. Of misschien omdat ze er niet meer zijn, omdat ze niet meer leven. Of omdat ze nog niet geboren zijn. Eigenlijk zou ik voor al die mensen hier willen staan. En ik weet, dat kan niet. Maar elke avond, Lucas, als jij deze vraag stelt, elke keer denk ik aan één iemand, heel specifiek, dat is Karim. Dat is mijn beste vriend. Hij is 26, super toffe gast. En hij verblijft momenteel illegaal in Amsterdam. Dus hij bestaat eigenlijk niet. Hij heeft geen stem. En elke keer denk ik, hoe kan ik zijn stem meenemen in mijn stem? Dus ik sta hier voor hem. Ik vind het mooi dat je dat zegt. Ik moet... ja, nee, zeker. Dat mag, zeker. Nee, omdat, terwijl hij het zegt, dacht ik van, volgens mij hebben we allemaal wel iets of iemand die zich niet goed overzien voelt, die wij persoonlijk kennen. Ik denk dan bijvoorbeeld aan mijn eigen broer, want je zegt, jouw beste vriend is illegaal, die heeft geen stem. Mijn broer is gehandicapt en heeft letterlijk geen stem, dus hij kan niet spreken. Hij is 31 jaar, heeft heel zijn leven geen woord gezegd, omdat hij niet kan spreken. En ik ben niet gehandicapt en toch merk ik in al mijn handelen dat ik mijn broer meeneem. Dat ik probeer, mijn ouders, mijn broers en ik, wij vechten voor mijn broer zijn rechten overal. Omdat in de handicaptenzorg, voor zij die het niet weten, gaat het helemaal niet zo goed. Zeker in België, er wordt ontzettend veel bezuinigd en beslist door mensen die niet gehandicapt zijn hoe het is voor gehandicapte mensen. En ik merk dat ik eigenlijk heel erg vecht dan voor mijn broer en dat probeer mee te nemen in mijn handelen. En daarom dat ik zeg, volgens mij hebben we allemaal wel iets of iemand. Dat kan ook iets niet menselijk zijn, dat je denkt, dat of die voelt zich niet gehoord of gezien. Ik ken die en ik probeer die mee te nemen in mijn stem. Toch? En of we dat doen of niet, dat maakt niet uit. Hè? Dat is volledig aan jullie. Maar weet wel, dat doen en niet doen, allebei een vorm is van doen. Dat is een Koreaans filosoof die dat gezegd heeft. Je hebt 2 vormen van doen, wel doen en niet doen. Ik vond dat zo geniaal. Onze maatschappij wordt opgebouwd uit alles wat we doen en wat we niet doen. Dus het is altijd, hoe dan ook, aan ons. Absoluut. En we zijn hier nu wel allemaal voor iets gaan staan. Zeker. Dus ja, kijk maar. Die camera hebben we hier niet. Nee. Oh, die camera hebben we hier niet. Nou, normaal. Meestal krijg je dan hier zo een aai van hoe wij er hier zo met elkaar bij staan. Ja, maar dat is iets te laag. We hebben geprobeerd, maar dan zie je alleen maar een stip. Ah ja, nou ja. Snap je? Nou goed, denk het je even in hoe wij hier vanaf boven eruit zien. Eigenlijk is dat al democratie in klein. We hebben samen al een stap gezet. En ja, we hebben niet alleen maar over democratie gepraat daarmee, maar we hebben het ook met elkaar uitgeoefend. Ja, ik vind het fantastisch. Iedereen staat hier. Zet het gesprek voort. Wij gaan nu moeten afronden, gezien sommigen van ons ergens anders wonen. Dus we hebben nog een lange rit te gaan. Ik hoop dat je er iets aan gehad hebt. Blijf met elkaar spreken. Wij zijn er als je vragen hebt. De bar is open voor de mensen thuis. Ik hoop dat je er ook iets aan gehad hebt. Zo niet, zoek onze website op en geef commentaar. Zo ja, complimenten kunnen rechtstreeks naar mij. Ik vond het super fijn dat je was. Dames en heren, applaus voor uzelf allemaal. Dank jullie wel. Dank u wel. Dank u wel. Ja, en applaus nogmaals voor onze acteurs en begeleiders van Ioen. Ja, en je natuurlijk bedankt voor het Shen. Ore Wieke is hier dan hebben we het over wat doet Tinder met je brein? Want het blijkt dus dat al die social media apps zijn zo geprogrammeerd dat ze invloed hadden op die onderbewuste. Daarvoor komt uit Moskou Vasily Klutcherev. En hij is dé wereldautoriteit als het gaat over invloed van social media op die onderbewuste en die brein. Dus kom Ore Wieke weer naar Iepen Up Live. En nogmaals applaus voor hemzelf. Dankjewel. Bye.